in de Golf van Oman. De verzekeraars van beide schepen hebben een dochterbedrijf van Boskalis de klus gegeven. Het bedrijf vliegt een bergingsteam in dat de schepen gaat bergen met specialistisch materieel. De twee schepen zijn volgens de Verenigde Staten aangevallen door Iran, maar de Iraniërs ontkennen dat met klem. De VVD wil toch nadenken over een vorm van rekeningrijden. In de podcast Betrouwbare Bronnen zegt Tweede Kamerfractievoorzitter Dijkhoff dat het denken niet stilstaat. Tot nu toe was de VVD mordicus tegen elke vorm van rekeningrijden. Volgens Dijkhoff gaat zijn partij er in de aanloop naar de volgende Kamerverkiezingen over praten. In Meppel is een man aangehouden voor betrokkenheid bij de dood 9 jaar geleden van een man uit Steenwijk. Die verdween in februari 2010. Later werden op verschillende plekken ledematen van hem gevonden. De man van 42 kon worden opgepakt naar aanleiding van nieuw forensisch onderzoek. In 2010 werd ook al eens iemand gearresteerd, maar die werd later weer vrijgelaten. Volgens RTV Drenthe is het mogelijk dezelfde man die nu weer is opgepakt. Tientallen zuiveringsinstallaties van afvalwater moeten maatregelen nemen tegen legionella-besmetting. Volgens het RIVM is er een verhoogd risico op legionella, bijvoorbeeld door de hoge temperatuur van het afvalwater of omdat er veel voedingsresten in het afvalwater zitten. Het aantal legionella-besmettingen neemt toe en de bacterie is vooral gevaarlijk voor ouderen. Minister Koolmees loopt een dag mee met een vuilnisman. Die sprak de minister vanmorgen aan en wil graag laten zien dat zijn baan te zwaar is om door te werken tot 67 jaar en 3 maanden. Koolmees gaat in op de uitnodiging en staat dus binnenkort op de vuilniswagen. Het weer, vanmiddag wordt het grotendeels droog, is er wat vaker zon, wordt 21 tot 25 graden. Vanavond en vannacht trekken een paar regen- en onweersbuien over het land, met daarbij kans op hagel- en windstoten. Morgenochtend trekken die buien weer weg, dan klaart het op, wordt het ongeveer 21 graden. Dit was het RWS Journaal. Asus, natuurlijk bij Fred en Miggy, het feestje met Noorderwiel Live. Onder oren de band heel brand, maar we doen nog volle meer freestalig, alternatieve muziek voor alles wat troggelkoor. Typisch Noorderwiel, graag dadelijk. Heb jij ook last van droge, branderige of vermoeide ogen? Dan wil je een snelle oplossing. Avogel oogdruppels geeft langdurige bevochtiging en verlichting en helpt je droge ogen te verzachten. Avogel oogdruppels helpt. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Komende sneeuw bij Omroep Friesland het Cervento Brass Festival in Schrusterveen. Na de drie jeugdorkesten zullen er in verschillende divisies door size brass bands strijden worden om een prijzen. Het Cervento Brass Festival live van 4 uur al op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. Dit is het geluid van avontuur. Want in de nieuwe SUV's van Citroën is avontuur gewoon het verstilde geluid van comfort en rust. Ontdek de nieuwe SUV-range Citroën C3 en C5 Aircross met panoramadak en 720 liter bagageruimte. Nu met €2500 voordeel. Kijk op citroën.nl. Citroën. Ben jarig en heb daarom mijn sim-only voor €9,50 per maand. Nu met 300 belminuten en 3000 MB 4G-internet. Kijk op ben.nl. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Ze nemen vertrek van mij, Hewitt, een heel soort verskaat of verschillende muzieksoorten. We praten erover, we letten een heel soort bands en muzikanten Hewitt, die hier optreden. Maar we zitten ook op Boekenhaard, waar speciale sidekicks, bardames zelfs achter de bar, Hewitt. Maar hoe dat zit, dat vertelden ze straks zelf wel. Ook eens verste vlogsterridder bij Regina. We krijgen nog een column in het laatste uur van Volker Wesseling. Maar we beginnen eigenlijk met een soort van mini-concert van een van de leukere bands uit Friesland op dit stuit. Heel brand. Ik ben er heel benijd mee, want een clip uit, klonk fantastisch, mooi verhaal eromheen. Maar we gaan ze live in de studio. Daar ben we hartstikke blij mee. Ik stel je hem voor. Laurens Hilbrand van der Meulen, Jelmer Hariksma, Diederik Paasman, Lisa Bloem, Ico Balt en Adriaan Grof. En dames en heren, dit is Hilbrand live in Noorderwien. MUZIEK
ruimte wordt steeds groter. Als sterren blijven we bij elkaar vandaan. Je had de afstand nodig. Ik ben je achterna gegaan. Yeah.
Zo ver gekomen. Je bent zo diep gegaan. Hoe gaat het met je dromen? Is er al iets klaar? Voel je de klok tikken? Voel je je alleen? Voelt iedereen die leegte?
het in de bladen. Ze is jaloers als ze haar lippen tuit. Ze ziet een advertentie. De fotograaf moedigt haar aan. Vanavond doet ze alles. Wauw! Ik hier al behoorlijk hege verwachtingen, maar dan zit dat hier te beuken in een studio. Behoorlijk loer trouwens, dus ik als Slayer-liefhebber. meneer Dimineer, een tuurtje. Laurens, Jelmer, Diederik, Lisa, Ico, Adriaan. Je bent fantastisch, dankjewel. Wat een lekkere set, man. Dankjewel, ja. Graag in. Hoe is dit Sabelco kan? Nou, dat heeft wel heel lang geworden. We zijn al een periode waande met deze set en deze muziek. En steeds oren meesken erbij totdat we echt het goede team hier, zeg maar, en ja. dat is dit. Is het voorbij het project? Is het de verste band? Ja, sowieso. We zijn al echt wel jaren aan het tarien om nou Jemma aan de boeten te trainen. Dus dit is wel vrij serieus. Ja. Nee, maar de meeste ken ik van oren acts. En dan denk ik, hoe zou dat komen met die agenda's? Maar dat is de dwaan dus. Nou, het is altijd waard dat het eerst geld verdient. En dat is ontzaffie en aan het in. Dus dat komt wel clear. Ja. Je mag al een mooie presentatie horen. Jaren live in Ljouwt, via Asterix, net als mij weer. Ja, klopt. Ja, ja. Ja. Volgens
volgens mij wie dat al een groot succes. Want ik had in ieder geval op social media een heel grote goede reacties horen. Jere, van een week een clip uit. Ja, klopt ook. Ja. En uit drie weken door we weer een nieuwe single. Ja. En deze zomer wat festivals en zo. Dus ja, het hartstikke goed. Ja. Ja. Heftig clipje trouwens. Want aan de ene kant is dit power, pop, synth, pop, weet ik wel al je net. Maar ik had het idee dat de sfeer onderwerp me net skuwt. Want ik vind die clip vrij heftig. Ja, hè? Ja, nee, ja, dat klopt ook wel. Ja, het is ja, het wel hoe serieuze shit. Maar het is wel, wist ik, hou ervan om hoe serieuze dingen te scrollen. Maar met deze band wil ik besieken om dat wel op een manier te doen die energie jouwt. Ja. Dus gewoon een goede beat erin en flink stampen. En ja, wel energie jan. En dat is voor mij echt troost of zo. Het wil hoe er zware dingen herkennen, maar wel op een manier die energie jouwt. Mooi zijn, man. Ja, dank je wel. Ik hoop dat je hem heel vier komt. Hoop dat je hem weer zwerf komt. Dan beloof ik dat ik mijn huiswerk weer beter maak. Dat is goed. Ja, okay. Ik heb mijn huiswerk, dames en heren, het goed in. Dus we zien je van de maan om al woorden maar rond te zien. Van nou, dit goed komt, komt er meer goed. Je bent een absolute helden. Dank je wel. En ik vond het fantastisch klinken. Dus dank je wel. Graag gedaan. Ongau, hè. Heel brand mij DT. Zie ik het vooral op Facebook, sites en alles. Want dit wordt, dit is al te gek, maar het wordt nog beter. Ja, applaus. Hey! Ik heb een aantal mensen die volgens mij haast ha. Nee, totaal niet. We moeten even het Hoektfestival Haag. Ja, we zijn er weer dit jaar, de tiende keer. Ja, maar vertel hem waarom je hem haast aan, want je besteedt mij een foodtruck ergens hoor. Ja, we hebben drie foodtrucks samen bij drie. Bij Stoke City, bij Gautum Culinaire. Ja, gisteren Gautum Culinaire en nu het dorpsfeest. Ja. Dus mensen hebben zin in pizza en sushi, dus ik moet zo weer weg. Stierst u daarbij of? Nee, helemaal. Neemt ze in haast hoor. Ja. Ja, nee. Hoektfestival, vertel het verhaal maar even. Hoeveelste keer zijn het? Ja, tiende keer dit jaar, dus jubileum. Je dat snel, man? Ja, mooi hè. Ik had nog haar toen ik het begon en nu niet meer. Ja, het is bij mij inmiddels al voor. Maar ja, Hoekt is een action sport festival, dus je kan gratis komen. Tenminste, entree is gratis op het strand van Workum. Ja. Sporten, kitesurfen, windsurfen, slacklinen, BMX. Nieuw dit jaar is CrossFit en freerun. En wat hebben we nog meer? Ja, heel veel dingen. Je kan les nemen en je kan het gratis proberen. En we hebben een heel tof feest zaterdagavond. Oké, okay, vertel. Wat voor feest zijn? Grote tent met lekkere muziek en veel bier. Ja, hè? Ja. Dat is genoeg. En een hele bijzondere DJ was het, toch? Ja, we hebben DJ St. Paul geboekt. Okay. En ja, ik weet niet of je het wat zegt, maar dat is eigenlijk... ja, dat is wel een hele bekende DJ. Hij draait de 24e uur stand van Lowlands bijvoorbeeld. Okay. Best Kept Secret heeft hij een eigen stage. Dus dat wordt heel erg gaaf. Ja, dat wordt heel leuk. Het stenen, maar daarin zitten ze wij. Ja. Wat een ontwikkeling. Zie je hier? Van eigenlijk denk ik een heel simpel idee, werd het maar begint. Tot ja, in en al sport, beweging, dynamiek eigenlijk. Want dat je het bij je mag. Het is dynamisch deze dagen. Ja, de bedoeling is dat iedereen lekker gaat sporten. Ja. En lekker de beestjes hingen. Precies. En vooral ook proberen met al die stoere sporten. Ja. Dus gewoon lekker komen, zelf proberen. Kijken of wat voor je is. Veel kinderen ook. Ouders met kinderen zijn van harte welkom. En kun je ook merken in de ommeldingen dat mensen van boetende provincie steeds meer komen? Ja, we hebben ook heel veel Duitsers die komen. Okay. Ja, die komen al wel veel bij Workum vanwege het kitesurfen. Maar ja, die gaan dan ook al die andere sporten wel proberen. Ja. Bij een festival, Freek, wordt binnen de headliners. Maar hij bepaalde sporten die populair zijn, West van Seist, nou, die krijgen toch even wat meer aandacht? Nou ja, natuurlijk het kitesurfen. Ja. Workum is een hele goede kitesurfspot. Ja. Dus we hebben ook echt de top. Zit ik in goede hoeken daar? Ja, zeker. En de wind is eigenlijk altijd goed daar. Ja. We hebben een aantal hele grote kitesurfnamen die gaan komen uit de hele wereld en uit Nederland. Freerun, de jongens Danny van den Berg, volgens mij als ik het goed zeg. Spectaculair. Ja, heel gaaf. En Saudi de Haan, dat zijn jongens uit Leeuwarden. Die kunnen dat echt heel goed. Dus dat heb je nou een parcours voor die jongens maken? Of geert het op de besteende bewenning daar? Nou, wel leuk was. We waren in gesprek met elkaar. Ik zei, wat gaan we doen? En toen zei hij, heb jij daar toevallig een zeecontainer staan? Ik zei, nou, we hebben allemaal zeecontainers daar staan. Ga dus ze gaan iets doen met een zeecontainer. Ik denk dat ze er vanaf gaan springen. Ja. En dus ja, inderdaad, een heel parcours. Dus wij gaan van de volgende week gaan we dat allemaal opbouwen. De jongens helpen mee en wij helpen daar aan mee. Dus ja, wat hebben we nog meer voor gave dingen? De pump track is er weer natuurlijk. Dat is een baan waar je eigenlijk een golfachtige beweging in kan doen met je skateboard of je BMX. En dat zit helemaal vol met kids, dus kids die kunnen het gewoon gratis proberen. En CrossFit weet ik, mijn vrouw doet er gewoon. Wat een beestachtige sport. Missen, ik kreeg net door. Het is ongelooflijk. Het is echt heel divers. En dat is echt de limiet zie ik je. Even, hoe laat, wanneer, waar moet ze wezen? Volgende week vrijdag vanaf 12 uur, dus dat is 21, 22, 23 juni, het hele weekend. En kun je meestal samen komen, maar ze zich op je aan? Gewoon komen sowieso. Ja. En wil je kitesurfen, windsurfen, dan even een ticketje halen. Ja. En of een weekend, dan blijf lekker slapen. We hebben een camping op het strand, dus dan moet je even een kaartje halen. Maar voor de rest kun je ook gewoon komen.
Hoekt Festival. Taak een week, ik zeg altijd, kom een week van tevoren, maar dan kun je me alvast even alles inplannen. We hebben nog een heel speciaal verzoek. Ja? Wij hebben een hele mooie tipi-tent altijd gehad als DJ booth, maar die leeft niet meer. Oh. En daar spelen de bands ook onder. Dus we zijn op zoek eigenlijk naar een tuinhuisje. Dus heeft iemand nog een tuinhuisje in zijn tuin die hij heel graag weg wil? Ja? Stuur een berichtje naar @hoektevent, ja? Facebook of Instagram. Die komen wij ophalen, want ja? We gaan daar een DJ booth van maken. Maar we hebben er nog geen gevonden. Ik ben benieuwd. Ik help je hem ziekje van de week op social media. Hij mag een tuinhuisje. Hij komt net weer om. Dan weet je meteen. Succes. Hoekt Festival. Dat is een Facebook site in ieder geval. Ga voor om. Dus toch zeggen ja hoor. Dankjewel. We gaan het nice. We halten het haast hier met dit programma. En 10:15 dat hindert niks. En dan straks onder oren hier de Tristan in de studio. Graag dadelijk. Ben jij ook helemaal trots op hem? Bij Easy Paris Excel vind je het perfecte vaderdagcadeau. Kom naar de winkel of shop op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Kijk ze shinen. Kijk ze stralen. Al die mooie aanbiedingen. Vol in de spotlights. PlayStation viert Days of Play. Van 7 tot 17 juni schitterende deals voor de PlayStation 4. Ga naar de winkel of naar de PlayStation Store. PlayStation 4. Voor de players. Nu 25% korting op bijna alle geuren en geurensets bij Easy Paris Excel. Opel presenteert de Opel Karl 120 jaar edition. De meest complete uitvoering ooit zit niet alleen bomvol luxe. Je kunt hem nu heel uniek maken met je eigen naam. Stap je nu in de Opel Karl, dan rijd je dus zomaar in je eigen Opel Sophie, Opel Hakim of hoe heet jij? Mercedes? Ja, als dat jouw naam is, kan ook. De supercomplete Karl is er al voor €199 per maand via Opel Private Lease. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Kijk op opel.nl. De Fryske Opel dealers Engelsma en Winia, Citon of Dynam, steen van jou klaar. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aces verder met dit programma aan. Hebben een optreden onder oren van Tristan. Wie kijkt de volledige band, dan zit ze gewoon lekker achter de vleugel. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. De advocaat van de vertochte in de zaak van Segeren vernuvert hem erdoor dat het Openbaar Ministerie de zaak van Oetjoege is dat zijn cliënt achter de moord op van Segeren zit. Dat die joot blikken op de tredde dai van de jochtzaak. Advocaat de Prey liet in zijn pleidooi net volle oerijn van het indirecte bewijs van justitie. Ze zo uit de telefoongegevens Helen Don het blikken dwan nevens hem dat Jeert van Segeren en zijn widow elkaar echt troffen haar in de nacht van de moord. Op het plak dat de oren daar is het lichaam van waard. Zou het verslag jouw Remco de Vries? De telefoon van de vertochte die lag in de auto. Die is dus net naar mij gekomen, die vertochte. De telefoon van het slachtoffer bevond zich zeg maar, op het plaats delict. Er is achter bosjes. En vanuit dat plak is bijgelijks die auto. En mevrouw, ik net de Sjenne, kan ik heel goed wijzen dat de vertochte uiteindelijk van die auto futroen is. En dat het spoor nog roen is. Er komen heel veel meer meldingen over scheerterig Stjemmudden. Het meldpunt van Stjemmudden krijgt alle dagen berichten, vooral uit de omkrieten van Drachten, het Jereveen, Jesterwaarde en Ljouwert. De oorlijst is Sagrut dat er al keer meer vragen over gesteld zijn. Maar de mut mag net onpakt worden. Nevens Martijn Broekman van het meldpunt helpt het vangen van de beestjes ik net. Territoria worden heel snel alweer opgevuld. Je kan gebieden zoals in Aldeborn eventjes de populatiedruk verminderen. Maar daarna wordt het weer aangevuld. Dus het is eigenlijk of alle steenmarts uit Nederland of goede preventie. Sportclub Jereveenmat, daar komt zij zo'n 2 keer op een snijtejoen voetbalje. Doch blikken uit het concept van het wedstrijdprogramma. Daar zit in dat er alle weken op snijtejoen om 8 uur een wedstrijd spelen wordt. Voor Jereveen gaat het om een thuiswedstrijd tegen FC Utrecht en een uitwedstrijd tegen ADO Den Haag. Het conceptprogramma voor de eerste divisie is ook bekend. Maken de docht uit blikken dat sportclub Cambuur een drege start had. De eerste wedstrijd is uit tegen de Graafschap. Daarna volg je een thuiswedstrijd tegen Go Ahead Eagles. En een uitwedstrijd tegen NAC Breda. Dat aanronde seizoen degradeerde uit de eredivisie. De Iel moet nog aan boord, maar vierde is er klaar voor. De bemanning van de Iel-aak die het morgen uit Heegwaai aanzet richting Londen. Het is voor het eerst zo'n 80 jaar dat er weer libbende Iel die kant uitbracht wordt met een zielschip. Een van de bemanningsleden is de 65-jarige Rinus Gronsma. Had hij een spannende reis voor de boeg? Ja, wel wat ja. Ja, want het is toch een avontuur waar we gaan gaan. En het is nog nooit eerder gebeurd. Dus wat dat betreft...
Ja, gespannen, ja. Wat succes, wel wat. Dan het waar. De loft is broen en er is kans op rein. Er zit een zwakke of matige zuideerste wind en het is een graad als 23. Morgen ook een broene loft met kans op buien en dan wordt het een jointje graden. Prachtig het boetengebied, maar bel je, televisie en internet? Ho maar. Gin naar glasvezel van kabelnoord.nl en meld je direct on van supervlug internet. Hier scherpe televisie en voordelig bellen. Kabel Noord, de grootste garage op betrouwbaar en betelbaar glasvezel in Friesland. Zo, dat is leuk van Social Deal. Ik kan dus vaker gaan genieten en ik hou nog geld over ook. Kom maar op met die etentjes, attractieparken, overnachtingen en... Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Op zoek naar een hoge dosering omega-3-vetzuren? Kruidvat helpt je. Met Lucovitaal Super Visolie omega-3-6. Lucovitaal krachtig en goedkoop en nu 1 plus 1 gratis. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Wil jij ook iedere dag genieten? Ga dan nu naar socialdeal.nl. Fris idee, Toyota. We want your diesel. Laten we de lucht zo schoon mogelijk houden. Daarom geeft Toyota nu maximaal inruilvoordeel op je oude diesel. Doe de kentekencheck op toyota.nl. Dat is de power van Toyota. Kom voor dissen en oren mooie aanbiedings naar je autobedrijf Strikwerda. Je Toyota dealer in Dronriep, Ljouwert en Jereveen. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland, waar ik intussen verhuizen ben even naar de bar. Sidekicks, ja, bar dames ik het net nemen, dan kan ik eigenlijk nog ruzie. Hilda en Martje ben je in ieder geval hier. En dat had een reden, en ik lid van de mensen die het beeld behaald. Je radio luisteren, dan maak ik het maar even voorlezen. En anders keer via televisie of internet altijd in de folie. Boek, Simmer, Boek, dames. Leuk om er binnen. Welkom trouwens. Dank je. Mooi dat we hier weer even komen mochten. Wat een te gekke band, Superkijk. Ja, mega. Werkelijk ja. Weer die kerst aan mij. De hele medie was dan letten. Ja, nou, we hadden wat andere leuke dingen, maar... Ja, dat is weer. Maar ik vond het wel verschrikkelijk mooi, hè. Goh. We kunnen er heel mee praten, maar even kwart. Boek, Simmer, Boek. Wat is dat? Feest. Wat gaan jullie doen? Feest voor schreeuwers en lezers. En live muziek hebben. Prachtige optreden. Wat een leuke band nog. Ja, daar hebben we jongen. Ja. Heel brandreden. Dus Mark zegt in één keer vol bingbang. Ja, dan komen de schreeuwers voor een hoes. Ja, ja. Maar we hebben schreeuwers die door een aantal verhalen hebben die maken dat zullen ze ervoor lezen of presenteren. Ja. En het is de bedoeling, er staat een stand van mijn Friese boeken. Ja. En ja, we willen gewoon een hele gezellige literaire jong willen we met mijn koor hebben. Ja. Wat wie de oorleding? Je hebt een bijelkoor en je hebt het gevoel dat er moet wat gebeuren? Nou, er gebeurt van alles natuurlijk wel. Alleen nog, je hebt heel vaak gezegd van, ja, schreeuwers die vroeger de boekenmerk in drachten. Bij de omvang van de Zutelactie en dat soort dingen, dat is er eigenlijk niet meer. En er is nog wel een mannen van het Friese boek, maar echt een boekenmerk waar ze koor treffen in de net meer. En dan hebben ze van, nou, als er Jim Verlet heeft van Kuiergong, dan moeten wij Kuiergong. En boeken van Friesland worden het wel faciliteren. En nou ja, daar hebben wij de kap met Balkenstutsen. En dat is boek Simmer Boek worden. Mooi tank van Eeltje Hettinga trouwens. Dat moet ik er wel in bij zijn, de dichter van Friesland. Ja, wij staan even uitlezen waarom. Hebben we een cliffhanger. Yes. Wat voor rol speelt Eeltje hierin? Het wordt een lange hitte Simmer tijd om mijn noffelijk boek in het skaat te kroepen. Dat is juurlijk een beetje het motto. Wil lekker hingen? Ja. Ik kom straks weer bij een waarom. En dan ging ik eerst weer naar de volgende act. Oh, die zit lekker op een bank. Ja, die mogen blijven zitten. Nou, kom ik. Hey, wie ben jij? Koen. En jij bent? Evelyn. En jullie zijn van Tristan, hè? Ja, zeker. Normaal gesproken ongeveer van de grote Hilbrand qua band. Maar we zaten een beetje vol technisch vandaag. En ik vind het ook wel leuk om jullie eens een beetje muzikaal uitgekleed hier uit te nodigen. Want jullie gaan lekker achter de vleugel zitten, hè? Ja, helemaal akoestisch vandaag, Willem. Ja. Nieuwe plaat. Ja, voor jou, hè? Dus, ja, ik vind dat heel exclusief. Maar nieuwe plaat uit. Ja, zeker. What's the story? Nou, de story is dat we die... we hebben normaal alle andere cd's met een hele grote band gemaakt. Met blazers, backing, violen, alles erop en eraan. En nu voor de vijfde cd dachten, hey, vijf. We spelen meestal met z'n vijven. We schrijven ook in principe met z'n vijven. Dus Spice of Five. Helemaal soort ook dus al iets uitgekleder. Maar nu kleed je ons weer heel erg aan. Dit is wel heel erg back to basic, hè? Zo, man. We gaan straks praten nog over de plaat. Ja, jullie toeren jullie voor mijn gevoel altijd helemaal suf. Maar klopt dat ook met de werkelijkheid? Nou, we toeren ons redelijk suf. Ja, ja, ja. En hele... Binnen en buitenland? Binnen en buitenland. We gaan eind juli naar Indonesië. Oh,
stoer. Dus dat is heel, heel stoer. Hoe gaat zoiets? Komt een plater daaruit of heb je daar een suikerroom te zitten? Nou, hier zijn we, met heel veel dingen zijn we dan heel lang bezig geweest. Met Indonesië eigenlijk ook, dus je houdt constant contact. En er moet dan net plek zijn om jou te plaatsen op een bepaald festival. En dat maar is daar een scene, is daar een circuit van zalen of festivals? Ja, dat is in dit geval in combinatie met Erasmushuis. Okay. Dus dat is Nederlandse cultuur in Jakarta. Ja. En die kwamen eerst met een heel gaaf festival op een vulkaan, de Bromo. Ja. Dus dat is... Dat daar moet gewoon kunnen. Mee. Ja, daar begon het mee. Dus dat, ja. Ja, ook gaaf, man. Ja. Hey, ga lekker staan, want dan kunnen wij natuurlijk... Zo, oh, ja, kunnen. Dit zijn de jaartjes, hè? Ja, ja, ja. Daarom ben ik ook maar geforceerd aan sport begonnen. Om te ja, ik kom ook niet meer uit die bank, laat maar zitten. Hey, die plaat, even met z'n vijven. Voor jullie doen is eigenlijk back to basic. Ja, met z'n vijven ook gaan zitten om de nummers te schrijven? Nee, dat doen we toch wel meestal in kleinere clubjes. Ja. Maar we nemen het in één keer met z'n allen eigenlijk op. Dus het, we houden erg live van het live gevoel. Eigenlijk een live take. Ja, ja, ja. Ja, zoveel mogelijk gewoon in één keer erop zetten. En dan hou je de goede vibe, zeg maar. Zo, ik hoop dat jullie de goede vibe vanmiddag hebben. In ieder geval Big Bleed, dat ze enorm in live binnen. Tristan, driemaal. Welke gaan jullie mee beginnen? Bring It On. Live in Norwin. He picks her up and lifts her high upon his shoulder. She laughs out loud and I just watch and wanna hold her. She's on top of the world, taller than she'll ever grow up to be. It's as if I can hear her heart singing. Bring it on, singing, bring it on, singing, bring it on, singing, bring it on, yeah. She's got her mama's red high heels on, shoveling down the hall. She can be unaware that she could fall. Time with her seems to fly. The shoes she wears will soon be right for her. She will conquer the world and cause a stir. Sing it. We gaan door met de nummer I Left My Jacket in the Van. En mocht je ooit een zinnetje nodig hebben om uit een date situatie te komen, this is it.
night steamy jazz club. Suddenly he walked in. He looked like something on the cover of a glossy magazine. He approached me on the dance floor. How he could swing, he was the king. That smell when he pulled me closer and whispered in my ear, oh no. I left my jacket in the van. I gotta go, I gotta run. I left my jacket in the van. That's what I said, and I ran. Chatting with a guy one evening, saying, hey, can we meet? Put on red lipstick, second floor, apartment C. He was waiting in the hallway. He was at least 65. I left my jacket in the van. I gotta go, I gotta run. I left my jacket in the van. That's what I said, and I ran. Years of looking for excuses. It's too lame to say it's getting late. But a red leather jacket, I gotta go get it. I left my jacket in the van. I gotta go, I gotta run. Bye bye. I left my jacket in the van. That's what I said, and I ran. Hè, met z'n tweeën. Heerlijk. Wat een rust. Normaal hebben we een hele heftige drummer en toeters en bellen, maar nu gewoon lekker chill met z'n tweeën. Discontented butterflies are tumbling round and round, wanting more attention. Yes, no landing on the ground, struggling for blue sky flowers in the spring, for warm and humid evenings, when the stars will start to sing of love and understanding. All we want is love and understanding. Butterflies twisting in the summer breeze and dancing with the sun. They feel they have such little time, so they just keep dancing on and on, struggling for blue sky eyes and flowers, and flowers in the spring, for the humid evenings, when the stars will start to sing of love and understanding.
That's all I want. Oh, oh, oh. Struggling for blue sky eyes and flowers. Wauw. Evelien en Koen, met je beiden namens de band, zit ik maar even bij Tristan. Wauw, jeetje. Ja, we wisten dat je heel aardig kon zingen, maar zo kaal, prachtig. Ja, fijn even zo. Ja. Nou, we gaan met z'n tweeën door. Staat er ook wat om. Ja, verdient ook beter. Hè? Ja, is veel beter, jongens. Nou. De Spice of Five, met z'n vijven, maar ook omdat jullie inmiddels 5 jaar bestaan, begreep ik. Ja, precies. Ja. Dus op zich nog niet zo verschrikkelijk lang. Dus lekker fris en alle kanten kan het nog op dus. Precies. Ja. Nou ja, in 5 jaar 5 cd's uitgebracht. En een hoop gedaan. Stoer. Heel hoop gedaan. Ja, ik bedoel, we hadden het net over Indonesië. Maar Japan, geloof ik, komt er ook nog aan, of niet? Ja, Japan zijn we ook al geweest. En gaan we waarschijnlijk weer naartoe. Maar hebben jullie ooit verbaasd dat succes en ook buiten de grenzen eigenlijk vrij snel gegaan is? Sommige mensen moeten 10, 15 jaar voor ploeteren. Ja. En met de eerste plaat werd eigenlijk heel snel opgepikt in Engeland. En via DJ's daar kwamen we opeens dat we dachten van nou, we moeten daar ook gewoon heen. En dat hebben we dus ook gedaan. Weet je, als je er niet heen gaat, dan komt het er nooit van. Nee. Dus je moet echt wel je laten zien daar. Dus dat hebben we eigenlijk bij ze van toen dat net aan de hand was, zijn we eigenlijk meteen met 4 man richting Londen vertrokken. Zo van nou, dan moeten we daar maar even laten vertellen wat er aan de hand is. En dan leer je dus ook heel veel mensen natuurlijk weer kennen. En dat is dan uiteindelijk ook de connectie met Japan. En, het verkoopt zichzelf als het ware. Ja. Super. The Spice of Five. Eén album. Dan zijn jullie met z'n vijven. Niet heel erg uitgepakt, maar wel echt een bandplaat. Hè? Ja, zeker. Ja, het is echt pure lekkere bandplaat. Ja, een beetje in de hoek van Brand New Heavies. Gaan jullie in Nederland nog veel spelen of is het toch vooral buitenland momenteel even? Zondag zijn we in Zoetermeer. Zoetermeer? Ja, jullie vinden dat ver weg. Nee joh. Nee hè, helemaal niet. Ik zei al, sinds wij zoveel toeren heb ik geleerd dat niets in Nederland ver weg is. Dus kom vooral naar Zoetermeer. Ja, bij deze. Of naar Indonesië kan ook. Of Japan. Tof dat jullie er waren. Dank jullie wel. Hij is wel uit, digitaal gezien en op alle mogelijke momenten. Tristan Music, hè. Tristanmusic.nl.com, dan vind je ons. Ja. Spice of Five. Dank je wel. Dankjewel. Tot de volgende keer. Goed. Wij blikken eigenlijk altijd even waarom op de weekend ervoor. Dat jou dus ook even de mogelijkheid om je bijvoorbeeld wat artiesten even te soundchecken. En we hadden altijd muziek van artiesten, maar ook de beelden erbij van Regina als vlog. Dus was ik voorgast radio televisie. Hier is in ieder geval de vlog van Vliegende Wieken. Think I would be just fine. Well, don't let go, don't fall down. This game you play is over now. 'Cause we both know that love has got us down. We both know you've been sleeping out of town. We've got
to hold on tight if we want to make it out alright. On my mind when you were on your knees, I was up all night. Oh, don't let go, no, don't fall down. This game we play is over now. Cause we both know that love has got us down. We both know you've been sleeping out of town. Sabine, hier prachtige muziek van The Woods. Prachtige band, de weer Flynn Wiki hier te gast hier. Maar beelden van Regina, was het al die vlogs, maar ik alle live opnames, alle live optredens, dan kun je het op youtube.com/Noorderwien. Stel net alleen de vlogs op haar intussen 3400 live optredens. We gaan op naar het Nijs, straks meer live muziek. Maar we gaan dus ook weer een prachtig boekenfeestje nog verder praten. Graag van dadelijk. Ik heb alles gegeven, dan ben je helemaal leeg. Maar dan voelt het hartverwarmd dat jullie hier allemaal zijn. Dank jullie wel. Hij docht het weer. Maarten van der Weijden doekt in juni op Nij in het Wetter om de Alversterrentocht te zwemmen. Hij jouwt alles om jild op te hellen van kankeronderziek. Daar sto ik mij. Is het een actie? Of is het mij Maarten, mij zwemmen? Lid het dus witte. Zoek op omroepfriesland.nl/Maarten. Alles over Maartens Alversterrentocht volgens bij Omroep Friesland. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Doe kist er zelfs die eigen plak uit. Zoek op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Op zoek naar ontspanning door valeriaan of hulp bij sneller in slaap vallen door melatonine? Nu bij Trekpleister, alles van Sleeps en Valdisper, tweede halve prijs. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou. Lees voor het kopen de informatie op de verpakking. Kijk, mijn eigen reuzenrad! Dus je hebt nu twee kermisattracties in je achtertuin. Ja, ik ontdekte dat ik met wat extra zonnepanelen nog meer kon besparen. Dus daar hou ik meer over voor mijn attracties. Download de Engie-app en ontdek hoe jij ook kunt besparen op je energieverbruik. Engie. Energie, technologie en optimisme. Waar je ook op vakantie bent deze zomer. Kijk live of de Leeuwinnen wereldkampioen worden. Met Kanaal Digitaal op vakantie kijk je bijna overal in Europa live Nederlandse televisie. Dus geen gedoe met wankele wifi. Ga naar kanaaldigitaal.nl of een verkooppunt en kijk nu tijdelijk de eerste maand gratis. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Wil je weten of jouw dak geschikt is voor zonnepanelen met Engie Zongarantie? Check het binnen 1 minuut op engieenergie.nl. Kijk ze shinen.
Kijk ze stralen. Al die mooie aanbiedingen. Vol in de spotlights. PlayStation viert Days of Play. Van 7 tot 17 juni schitterende deals voor de PlayStation 4. Ga naar de winkel of naar de PlayStation Store. PlayStation 4. For the players. Voordeel zolang de voorraad strekt, wordt wel heel letterlijk met de voorraadmodellen van Renault. Want tot en met 30 juni krijg je tot wel €3700 voordeel op al onze voorraadmodellen. Zo rijd je deze zomer al in een nieuwe Renault. Kijk voor meer informatie op Renault.nl. Horen Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostend op Dij. Wouter Walgemoed met het NWS Journaal. Ruim 20 arbeidsmigranten die werken bij een aspergekweker in Zuidoost-Brabant hebben te maken met grove misstanden, zegt de inspectie SZW. De medewerkers worden volgens de voormalige arbeidsinspectie onderbetaald en moeten veel te lange werkdagen maken. Ze werken naar eigen zeggen 7 dagen per week en 12 uur per dag. Voor het steken van een kilo asperges krijgen ze €0,55, terwijl het verboden is om mensen op basis van stukloon te betalen. Het Brabantse bedrijf, waarvan de naam niet bekend is gemaakt, krijgt een boete. In de Eredivisie is er komend seizoen mogelijk iedere speelronde ook een wedstrijd op zondagavond. Het is de bedoeling dat die om 8 uur begint. De clubs moeten nog wel akkoord gaan met het voorstel van de KNVB. Als dat gebeurt, is de eerste wedstrijd op zondagavond 4 augustus tussen Feyenoord en Sparta. Het Nederlandse bedrijf Boskalis is aangesteld als berger voor de 2 olietankers die gisteren beschadigd zijn geraakt in de Golf van Oman. De verzekeraars van beide schepen hebben een dochterbedrijf van Boskalis de klus gegeven. Het bedrijf vliegt een bergingsteam in dat de schepen gaat bergen met specialistisch materieel. De 2 schepen zijn volgens de Verenigde Staten aangevallen door Iran, maar de Iraniërs ontkenden dat met klem. Groot-Brittannië verbiedt reclames met stereotypen. Bijvoorbeeld een advertentie waarin een vrouw moeite heeft met inparkeren. Of het een man niet lukt om een luier te verwisselen, mogen niet meer. Volgens de Britse reclamewaakhond krijgen mensen zo een te beperkt beeld van de wereld. Reclamebureaus krijgen een half jaar de tijd om zich voor te bereiden op het verbod op stereotypen. Daarna gaan de nieuwe regels in. Het weer nog. Vanmiddag wordt het grotendeels droog en is er wat vaker zon. Het wordt 21 tot 25 graden. Vanavond en vannacht trekken er weer felle buien over met kans op onweer, hagel en ook windstoten. Morgen in de loop van de dag trekken die buien weg en klaart het op. Het wordt morgen ongeveer 21 graden. Dit was het NWS Journaal. Asus, het Twarde Oeren van Orde Me Live. Mijn te gekke nieuwe band uit het Frieslandwei. Vask, Siebe en Marian, kom ik uit het Frieslandwei. En zij zullen hun nieuwste single nog even promoten. En wie kom ik nog in singer-songwriters sfeer. Straks verder dus met Orde Me Live. Het is gemakkelijk, gevarieerd, gezond en ook nog eens lekker. De maaltijden van Appetito. En daar hoeft u niet voor in de keuken te staan. Dat hebben wij al voor u gedaan. Probeer het eens. Appetito. Kijk op appetito.nl. Snijn in Bureau de Vries. Herfstvakantie zou ik met mijn vrouw was ik in Portugal, in Lissabon. Burgemeester Kronen van Ljouwert. Op pagina 101, in hoofdletters, grote brand in Leeuwarden. Nou, tolf hier, neemt Raskie. Crisisteam, alles functioneerde zoals het moet. En ik zat daar ver weg. Oer dieptepunten en hichtepunten. Cultureloos, dat was het bewijs van die samenwerking. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Ook bij een dieet of specifieke voedingsgewoonte, kies voor de maaltijdservice van Appetito. Hou jij van je huid? Dan heeft DA iets nieuws voor je. Doe de huidanalyse bij DA en ontdek welk huidtype je hebt. Plus de beste tips en tricks voor een stralende huid. Tot snel bij DA. Voelt u zich eenzaam door het ouder worden? Kan een goed gesprek u helpen? Met Anita van de Zilverlijn, hoe gaat het met u? Onze vrijwilligers bellen u elke week. Want ouder worden doe je samen. Met de Zilverlijn van het Nationaal Ouderenfonds. Kijk op ouderenfonds.nl of bel 0800 1325. Nu bij DA, alle Ladival zonbescherming 25% korting. Het is weer vreemd. Maar het wie kan je vader door? Maar
En welkom bij Twarre Bedriel, al van het muzikale dwarsplein van Friesland, maar dat willen we nog wel eens wat breder doen. Maar mooie acties, zoals Flynn Wicker trouwens ook nog alleen waarom hij het bij mij al. Ja, we, zij eigenlijk, een hele grote groep. Vanuit Bolt het start met een prachtige bierfiets. Het is ontzettend volle jeugd op hel van kankeronderzoek. En ik moet zeggen, wij stiepen dat graag. Likas, een hele oren, Jonne, na je weekend. De Vreeds van al 8 uur in Café Marktzicht. Boek, simmer, boek. Feest van schrijvers en lezers en de twee dames. Maak je hem gewoon de organisatie nemen of doe je hem dit in grutter comité nog? Nou, in principe ben wij wel de organisatie, zeg maar. Maar dan heb je op achtergrond Eeltje Hettinga, dichter van Friesland, die gewoon een idee en ik mij onleveren het, maar die het te druk hier om echt praktische dingen te doen. En nou ja, Boeken van Friesland, die faciliteert het, zeg maar. De feestcommissie. Ja, ja, je mag het feest betinken. Ja, maar Ronald eigenlijk ook wel. Van Marktzicht. Ja. Ronald, die hier, ik zie een idee. Heb je eigenlijk in de oren betocht en uitdokteren en nou, klaar. Ja. Opvallend, en dan zoek even naar de trend van de, nou, het laatste hier, 2, 3 jaar. Een dichterscollectief, Willem Skoorstra, die mij zijn boek echt on tour geeft met Jack Bottleneck, muziek, secret, rock and roll verhaal. Jim Dogger, dit was, Jim ben ik al heel lang actief. Is er een soort nieuwe energie in die screwerswereld? Om het nou, losbarsten of net? Als het boekenverkeepje was, is het ook wel mooi dat het een beetje zichtbaar is. En een hele grote mensen die kennen natuurlijk ook niet al die schreeuwers. Nee. Dus daarom hebben we dit ook die. Als er ook een grote lezers komen, dan ben je al boeken te kijken voor de simmervakantie. Dan hopen we dat het gewoon ook heel gezellig wordt en dat die mensen met elkaar in contact komen. Maar er zit dus ook energie in die hele groep van de mensen die schreeuwen. Want schreeuwen is natuurlijk vaak een eenzaam beroep, wil ik weten. Nou ja, kleer dat door je achter je tafel. Ja. Ik leer het alleen, hè? Ja, wat al. Ja, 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 dat moet al. Want anders dan wolt van je meter. Maar ik bedoel, je maakt het dik uit. En er ben net iedereen wol dat. Ja, ik bedoel, net elke nien is geschikt om. Dus ik net verplicht natuurlijk. Maar ik vind het wel leuk dat je bent naar Boetentown gegaan met de screwer. Dat is toch prachtig? Schreeuwen in het wild, dat is gewoon hartstikke leuk. En ik bedoel, mensen die er een boekje hellen of die hun boeken misschien van huis uit mijn in mijn lid zijn, signeren of wat ik maar. En geniet van het verhaal, want wij hebben in Friesland een hartstikke mooie cultuur van vertellers, van verhalen. En dat is de jong, wist het, ben kwarte verhaaltjes en niks geen dregen, lullerij en officiëligheden. En kist misschien nog wel even vertellen hoe. Nee, doen we straks. Nee, ik maak de hele Mickey cliffhangers aan. Nee, want zijn vaak net zo vrouwelijke, prachtige, mooie sidekicks. Dus dit is het meest commerciële programma, was Betinkenkist. We doen alles voor de commercie. Ja. Siebe en Marian, ik bedoel het positief, maar als je muziekervaring hier bij elkaar optellen. Dan ben we 40 jaar. Ik denk rond de 70, 75. Ja, inderdaad. Ja? Ben we denk 45 jaar onderweg. Ongelooflijk. Ja. Ja, ja, per persoon. Per persoon. Ja. Ja, dus we gaan al richting de 90 als de top telt. Ja, hoor op, man. Nee, nee. Nee, je maar trok in. Ja. Ja. Ja, maar dat werd, daarom heb ik zo. We beginnen gewoon hoe nij. Ja. Is dat het gevoel een beetje? Ja, dat is het ik. De twaalfde jeugd, om maar eens een cliché te brengen. Ja, precies. En ja. Het houdt je jong. En het houdt je jong, hè? Frustreerd. Liever bij, hè? Ja, zeker. Ja, of op een stritten, maar dan spelen. Straat, ja. We praten straks wel even. Ik vind het leuk dat je me er binnen en Tietje Lienheim naar je single uitbracht. Dan ga je een soort release party dienen. En ik zei, je moet hier komen. Nou, meestal had ik de agenda aan vol. Dus blij dat je me hier joert binnen. Straks het gesprek. Hij shot me, jongen. Ik ben inhoudelijk net zo heel. Maar welk nummer beginnen wij? Wij beginnen met Voor Altijd Friesland. Ik ben er absoluut voor. Ja, ik ben het wijte helling hier in deze provincie. Live in Orderwin, Siebe Marion! Groen, dit is mijn wette groen. Met mijn lippen eeuwig groen. Dit stikje land, daar draag ik in mijn hart altijd mooi. Waar ik kijk wijze mooi, het leven is nooit saai. Want er bloot voor mij altijd mijn wette land. Van Hazend, Lemster, Stroom, de Vleuzen, Smatte, Haan en Kasterloon. De Woorden, Snitser, Mar, de Boot, Nooit, Ameloon. Maar altijd hakkenboom, in dit jaar binnen is, weet wat het is. Het is meer een gevoel dan zo'n verstand. Oh, waar altijd Friesland? Waar altijd Friesland? In
Het leven is hier best, ik houd mij daarom vast. Sterk gevoel van langs me dat ik weer. Zoek het wetter van de hier, weet wat dat bij mij dier. Het gevoel als leven, ik in paradies. Het mooie boske bij Ries, het beeld en de legeen. De Waadzee is al maar oranje wat bij het Jereveen. Bij het Reeklip leeuw ik steen en sjoch mijn broer dit Jeske verstraaien ziel. Het maakt mij wat stil. Oh. Waar altijd Friesland in mijn hart. Wij weten wel, het is een groot cliché. Friesland is op zijn best mijn merken en pc. De Snitse wieken altijd erop bezocht. En mooi wat geluk is er een onbestede tocht. Waar altijd Friesland in mijn hart. Waar altijd Friesland. Waar altijd Friesland in mijn hart. Waar altijd Friesland. Voor altijd Friesland, Siebe en Marianne, we komen straks weer bij je rond. Dank je wel. De Wieko's. De Wieko's. Dat zei hij ook wel wat, dacht ik. Hou eens mij mis fan van de Wieko's. Ja. Maar dit is hun twaalfde jeugd, dus nog een keer wij weer fan van hun worden, of niet? Ja, ja. Ik ga je wel het stijldansje op leren, denk ik. Zie je? Is de muziek ja, voor het thuis, ja. Ja. Denk een mooi man. Goed, ben je wat van de gitaarmuziek? Ja, beetje alternatief, ik lekker. Alles was nou hartstikke goed, vind ik je prachtig. Ja, hè? Ja, ja. Nou, let maar even op. Ga naar een groep. Vask, ja, ik neem een groep. Misschien is het wel net een groep, maar een project of een weet ik veel. Hoe neem je dat eigenlijk, dit? Ja, wij noemen het een muzikaal project ja. Van ja, eigenlijk twee bands. Ja. Faam en de Vaskos. Ja. En samen, vorig jaar op een iPop, hebben wij samen een noem ik het in. En dat was zo leuk dat we zijn, dat moeten we wat mooi. Ja. Dus, En dan doe ik het heel simpel een oefenhok in en dan gebeurt er van alles? Ja, dan is het eens een keer wat proberen in. Dan moest even zien, klikt het ik wat onderling en weet het wat. En ja, het waren wel wat, vonden wij. Dus, Waar had deze kleding heen betocht? Het komt net bij de Vaskos, wij had ik het. Nou, onderschat is een man. Nee, oh nee hoor, ik ze net uitnoemen. Nee, nee, nee. Ze zijn best wel heel... Of is dit weer een rol bevestigend? Bietje voor je. Ja, ja, goed. Ja. Waar voor je hem had betocht om hier in een prachtig mooi reet zwarte op te trainen? Die vrouw die nou. Ja. Ja. Nou, ik denk lul een beetje mij dan eens winnen. Hé, maar even los ervan. Gewoon creatief de beuker in. Gewoon bij elkaar komen spelen en je hem zorgen wel wat eruit komt. Is dat een beetje het motto, West? Ja, oh ja, maar ik de hele mooie liedse vestjes die het faam speelt. En dat aan een combinatie van een heel rustige naar je knoeterhut. Ja, spannend. Ja, leuk, super. Ja. Een hoop gitaren hier. Het is al eerst naar hier. Hoeveel of gitaren natuurlijk een fjouwer? Ja, maar als je fjouwer, dan spelen we gitaar. En fjouwer zangers. Ja, hoe hoort, ja, zang snap ik dan wel, maar hoe hoort fjouwer gitaar uit elkaar? Ja, dat is goed gehoor, hè. En kritisch op me gewezen. En elk hoor ik de rondte, Jan. Ja. Ik ben heel benieuwd. De studio is helemaal voor je. Welk nummer begin je mee? Welke begon ik maar weer? Waar is mijn zin? Waar is mijn zin? Vask, live in Armin! Where is mijn zin? Where is mijn zin?
Het volgende nummer is Versmarging. Conversion software versie 1.0 rint door het leven van eigen van een burgerstad. Ieten uurtjes als oneindig die het verdroog. De versmarging van uw stad, van uw stad. Ik ga dicht onder brood. Hoe is het om mijn chaos? Mijn chaos? Oh, hier het is een hele gezicht.
Drukste win. Dit nummer heet Vergriemd. Marieke, Tjetske, Tierde, Klaas, Jaap en Herman, Faam en de Voskhofs, Tjer en dat krijgt Varsken. Dat krijgt een prachtig mooi muzikaal project. Binnen het normaal ook al je
covers bestaande, noem het je maar dingen, ik oerzet ook, hè? Ja, oerzet. Meestal iets wat alternatieve muziek. Ja. En dan Engelstalige teksten, oerzet in het Fries. Ja. En ja, dat, maar je had meerdere dimensies, hartstikke leuk om te doen. Ja. Wij als Voskar spelen normaal spreutsen die eigen nummers. Ja. En nu moest je in leren om deze nummers uit de kant te kennen. Helles dan akkoordenschema's van internet of gisteren van YouTube zitten? Ja, we gaan bij mijn koor zitten en YouTube overstruinen en ja, indrukken op dan. Ik vond het hartstikke leuk, man. Echt te gek. Hoe ging dat muzikaal? Ik bedoel, je zit bij elkaar, daar kom ik wat twee stijlen bij elkaar. Had dat lang door om een beetje in elkaar ritme te komen? Nou, anders ging dat best wel een beetje vanzelf. Ja, want ja. Toen op iPop, toen hadden we dus een noemer samen die in. En die hadden we net eens oefend van tevoren. En dat ging ik goed. Dus toen dacht wel, nou, dit zit wel goed qua muzikale match. Ja. En ja, we proberen gewoon heel erg de verschillende dynamiek op te zieken. Dus van akoestisch, we hebben lekker hut en weer om en alles trok. Ja. Ja, en je meisje draait erom, ja. Want ik denk dat de meesten het origineel net eens herkennen dat je hem dit speelt. Nou, dat hopen we wel een beetje. We hopen eigenlijk te bereiken dat meisjes zeggen van, hè, dit kind. Ja, precies. Dit is ergens wel een lampenbaan. Het is net helemaal, wat is het ik alweer? Ja. En dat is een beetje de bedoeling. Ja. Dat verrassingseffect. Ja. iPop, Jerre, bloedt het bij live optredens? Of wil je stiekem misschien ook mij een studio in of weet ik volle? Eerst live. Ja. En we hebben dus, hoe heet het festival ik alweer, in Wommels. Grijthoeken, daar staan we sowieso in september. Dus live is wel, waar wij volgens mij het meeste energie van krijgen misschien al. Eerste keer trouwens, Grijthoeken. Ja. Jammer, spietig. Het is wel in orde. Ik ga even bassen, hè? Meestal is pluk. Ja, maar echt onderbaak, ja. Echt spelen. Ja, echt spelen. Maar gelukkig hebben we een soort leerzame momenten van de vrouw Ali. Nou, ik zeg hier meisje al een bezig, maar het lijkt dat we hem al hier een sabelkel binnen als muzikant. Het gaat vrij smooth al hier. Ja, dat is wel degelijk een klik. Ja, ja. Ja. Ah, leuk man. Blue vooral trokken. Ik vond het heel eer dat je voor mij hier komen wonen om bij te spelen. En bij deze ben je voor de volgende keer weer uitnodigd. Dus dank je wel. Ik vond het hartstikke leuk, ja. Vask, dames en heren. Oh, maak altijd vrij iets van Instagram, Facebook. Facebook, Vask. Varsk. Een van de mensen die het, wat moeite hebben met Friesk, ze schreeuwen Varsk. Mijn R, toch? Heel, ja. We gaan naar het Nice. Sieben Marjas zal optreden, maar daar litten we het net bij. Want ik, Jacques Bees, die had een singer-songwriter mijn naam straks meer daarover. Graag naar het Nice. Hoi. Wij zijn er altijd en overal. Bij je thuis, op de fiets, in de auto. Wij laten je lachen. Vertellen je wat er in de wereld gebeurt. En draaien jouw favoriete muziek. Wij zijn er als je alleen bent. Of juist samen. Je ziet ons niet. Maar je hoort ons wel. Luister nu naar de digitale radio van morgen. Je hoort ons allemaal op DAB+. Het nieuwe geluid van radio. Nu bij Kruidvat, vaderdaggeuren met extra puntenkorting. Zoals Calvin Klein Into You, elders 25,49, nu 16,99 bij inlevering van 300 punten. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Jouw regionale omroepen luister je nu via DAB+. Dus ook Omroep Friesland. DAB+, het nieuwe geluid van radio. Kijk ze shinen. Kijk ze stralen. Al die mooie aanbiedingen. Vol in de spotlights. PlayStation viert Days of Play. Van 7 tot 17 juni schitterende deals voor de PlayStation 4. Ga naar de winkel of naar de PlayStation Store. PlayStation 4. Voor de players. Hulp nodig! Grote of kleine verrassing voor je papa? Een handzaag, accuboormachine of een handige gereedschapskofferset? Bij Multimeet en Hubo is de keuze eindeloos. Multimeet of Hubo helpt. Zeg, ik bel voor die polo voor €275 per maand. Ja. Is die nieuw of is die zo goed als nieuw? Nou, hij is goed en nieuw, niet als. Nee, maar als in met een nieuwe autogeur nieuw? Ja. Hij ruikt zoals elke nieuwe Volkswagen. Is nieuw. Voor €275 met airco en cruise control. Mm-hmm. Hé? Het is even wennen. Een nieuwe, rijk uitgeruste Volkswagen Polo Private Lease. Nu tijdelijk vanaf €275 per maand. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Wat wil je nog meer? Kijk op Volkswagen.nl. Maak papa blij met een Laserliner Multimeter Pocket voor slechts €19. Multimeet of Hubo helpt. Omroep Friesland. Oostend op Dij. Aase Strog, Masiebe en Marion en Jacques Mees en Jolanda Haanskorf. We worden optredens dus. We zullen ook nog praten over een prachtig festival hier in Friesland. Maar eerst het Nijs met Titus Heijs.
De advocaat van de verdachte in de zaak van Segeren vernuvert hem droer dat het Openbaar Ministerie de Savan Otsjoeg is dat zijn cliënt achter de moord op Tjeerd van Segeren zit. Dat die van hem onblikken op de tredde dag van de rechtszaak in de widow van Segeren. Advocaat De Pree liet in zijn pleidooi net volle oorijn van het indirecte bewijs van justitie. Zij zou uit de telefoongegevens heel dan het blikend waan dat Tjeerd van Segeren en zijn widow elkaar echt troffen haar in de nacht van de moord, zei De Pree op het plak dat de oorendijs het lichaam voen waard. Zuid-verslagjouwer Remco de Vries. De telefoon van de vertochte die lag in de auto. Die is dus net naar mij gekomen, die vertochte. De telefoon van het slachtoffer bevond zich zeg maar, op het plaats delict. Er is achter bosjes. En vanuit dat plak is bijgeliks die auto. En ja, mevrouw, ik net de Sjenne, kan ik heel goed wijzen dat de vertochte uiteindelijk van die auto futroen is. En dat het spoor nog roen is. Er komen heel veel meer meldingen over skeertrog Stjimmudden. Het meldpunt van Stjimmudden krijgt alle dagen berichten vooral uit de omkrieten van Drachten, Jereveen, Jesterwoude en Ljouwert. De oorlijst is Sagrut dat er al kiemen vragen hoe stelt binnen. Maar de mut die mooi net onpakt worden. Nevers Martijn Broekman van het meldpunt helpt het echt net om de Stjimmudden te vangen. Territoria worden heel snel alweer opgevuld. Je kan gebieden zoals in Aldeborn eventjes de populatiedruk verminderen. Maar daarna wordt het weer aangevuld. Dus het is eigenlijk of alle steenmarts uit Nederland of goede preventie. Sportclub Jereveen mat takom seizoen 2 keer op Snijte Jong voetbalje. Doch blikken uit een concept van het wedstrijdprogramma. Test je het in dat er alle weken op Snijte Jong om 8 uur een wedstrijd spelen wordt. Van Jereveen gaat het om een thuiswedstrijdje in FC Utrecht en een uitwedstrijdje in ADO Den Haag. Conceptprogramma voor de eerste divisie is ook bekend maken. Dit docht het blik en dat Cambuur een drege start had. De eerste wedstrijd is Utrecht degradant De Graafschap. Daarna volg je een thuiswedstrijd in Go Ahead Eagles en een uitwedstrijd in NAC Breda dat aanronde seizoen ook degradeerde uit de eredivisie. De Iel die mat nog aan boord, maar verder is er de kleer voor. De bemanning van de Iel Aak die te morgen uit Heegwaai aanzet richting Londen. Het is voor het eerst zo'n 80 jaar dat er weer libbende Iel die kant uitbracht wordt, maar een zielschip. Een van de bemanningsleden is de 25-jarige Rinus Grondsma. Had hij een spannende reis voor de boeg? Ja, wel wat ja. Ja, want het is toch een avontuur waar we gaan gaan. En het is nog nooit eerder gebeurd. Dus wat dat betreft, ja, gespannen, ja. Wat zou ik zeggen, wel wat. Het waar. Het is zinneskien waar en het is broeierig warm tussen de 21 en de 24 graden, dus je hebt net volle wien. Vannacht om in de buien, maar kans op tonger. Morgen hebben we eerst rein, middags is het droeg en in de zinnen erbij, het wordt dan 9 graden. Snijn ex zinnen, letter kans op reinwetter en snijn werd het 20 graden. Heb jij ook last van droge, branderige of vermoeide ogen? Dan wil je een snelle oplossing. Avogel oogdruppels geeft langdurige bevochtiging en verlichting en helpt je droge ogen te verzachten. Avogel oogdruppels helpt. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Kom er de sneur bij Omroep Friesland het Cervento Brass Festival in Sjoerdsveen. Bij de trije jeugdorkesten zullen in verschillende divisies trok size brass bands strijden worden om een prijzen. Het Cervento Brass Festival live van 4 uur aan op omroepfriesland.nl en de app van Omroep Friesland. De Mitsubishi Outlander PHEV is electric and more. Met 2 sterke elektromotoren, een krachtige benzinemotor, 1500 kilo trekgewicht, 4-wielaandrijving en een groen A-label. Electric and more. De Mitsubishi Outlander PHEV. Nu inclusief €2000 inruilvoordeel vanaf €33.990. Mitsubishi Motors. En toen weer de tuning is voorbij. Mijn koptelefoon die werkt even net. Dus ik denk, we blijven ook. Maar we zijn live. Radio, televisie en internet, dames en heren. Natuurlijk het eengek op nije wieken. Maar ik nog op komende snijn. Piet Braam, dat is mijn korenman. Zo zit ik het wel eens. Ja, ben ik nou... ja, mag alles weer herhalen? Wie alles live? Nee, oké. Okay, ja.
Sorry, er gebeuren al die rare dingen op mijn, mijn regie-koptelefoon. Daar hak ik dat eerlijk altijd in. Goed, wij blikken aan in Fruit op 21 juni. Dan is er een prachtig mooi Skruwersfeest. Maar eerst nog even deze. Piet Braam Koenert, mijn korenman. Dus vandaar dat ik het zelf maar even doe. Het Korenfestival is er weer. Komende snijn vanaf 1 uur in de Prinsentuin hier in Ljouwert. En komende snijn wordt het ook nog prachtig waar. Wij gaan natuurlijk een warm hart voor alles wat koor is in deze provincie. Omdat dat er gewoon bij het muzikaal. Meestal doch het er ooit mee. Dus bij deze komende snijn om 1 uur het Korenfestival. Ik werd heel iets straks ook nog wel even. Ik heb straks ook nog een oproep. Dat had ik met Maarten van der Weijden en die zwemtocht. En ik moet even, ik zou haast zeggen, we gaan nog even over Freed praten, hoe dat Skruwersfeest. Maar eerst even wat oors. Waar had dit stuk ballen mee dan? Ik denk ik neem mij wat lekkers voor die man. Ja, het roekt lekker. Ja. Zodat ik stoppen met mijn roken, roek ik. Ja. Dit is wel, wat is dit? Dit is een kjellepoot en mijn boorman is bakker, ja? Wurm. Dus ik ga echt nou gewoon elke sneur en morgen rin ik naar de mijn boorman om al die lekkere vaske broodjes. En als de kjellepoot vast uit de oven komt, dan appt er mee en dan heb ik een zwikje. Oh, lekker jongen. Zullen dat er lekker roeken? Heel vast. Op hoeveel meter zit hij al? Van je man? Nou ja, 12 minuutjes rennen, ja. Vlakbij. Nee, maar ik vind wel, want ik fiets maar zo direct, ik was er al jouw en dan beginnen die bakkerijen. Ja, dat roept. Dat troeks bij je? Ja, dat is echt een onwenst. Ja. Is dit specifiek voor nou, Jim Dwarp, streek, weet ik veel? Friesland? Nee, is dit Wattenster? Wattenster Kjellepoort van Frank Jan Boekema. Ja, nee, maar komt dit, kist dit ook in wat in Wergen krijgen of in Griep? Dit kist van mij in Watten krijgen. Okay. Ja. Had je het wel eens over? Dit is Wattenster Kjellepoort van Boekema? Nee. Wolfs van Breimer. Ja, ja. Friso. Dat is een Noordisch Kjellepoort van haar, mijn naam. Nee, dat nou ja. Dan wordt dat wel tijd. Bij de winterthee. Ja. Bij de winterthee. We hebben Matsje, dat is mijn maailezer. Dan neem ik hier maai. Kun je hem lekker thee drinken. Nou, Lidlis, ik neem mijn hoes straks. Ja, dat is ja. Ik ging even naar twee dames in Sim bij de bar. En die hadden een prachtig shirt aan. En de kist had net omheen. Pinkst-tival. Zeg ik het nog goed? Ja, Pinkst-tival. Yes. Maar Pinksteren is al west, toch? Ja, en dan is iedereen op vakantie. Ja, en dan denk je, maar wij niks organiseren. Precies. En dus doe je met dit weekend. Zo is dat. Vertel even, wat game doen? Wat is het feestje? Wij gaan een beleeffestival voor wijkbewoners in Kamigab worden. En dat is nou voor het tredde jaar. En dat is voor en trode bewoners. En ja, er is van alles te doen. Hier hebben we de oortrap hoorn, sport en spel. Daar weet Sjoukje meer van te vertellen. Ja, zo'n kleurken. Ja, dank je. Ja, dus zijn met de twee basisscholen de Sprong en de Algra samen spelletjes gaan doen. Okay. Georganiseerd door leerlingen, ook uit Kammergebuur van de Friese Poort. En om te verbinden in plaats van tegen elkaar eens een keer met elkaar te spelen. Wel leuk, hè? Ja, toch? Wat street dus? Nou, heel goed samen, hè? Ja, ja, ja. Ja, ja. Ja, en in mijn jeugd, ik zit in het dorp, ik zal een namen nemen, dan hier we de openbaren versus de christelijke squad. Precies. En dat weer ja. Knokken, hè? Kijk die vertellen. Ja, nou, de knokken weet ik niet, maar er is altijd wel een gezonde strijd, ja. Ja, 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 okay. Ja. Maar je moet uiteindelijk dus van eigenlijk een heel weekend? Van een heel weekend, 3 dagen op rij, dus Joert begon en van 12 tot 12 weer dat. Mooi mannen, gaan we verder. Om te zien horen is de officiële opening. Terug ex-wethouder Eckhart, Andries Eckhart. En dan gaan wij verder om Jelve Alven mij kleedjes maakt voor alle bijen. Altijd rijnt we haar een mega tent, stiert in uw park, in Kaminga Borden. En dat heet het Kronenbergenpark. Geen Ian wist van dit festival van de namen. En dat maakt het wel heel wat los bij de meesten. En dat, nou ja, wij hopen dat ik ons het tot het nijskerig wezen. Daar moeten wij heen. Dus iedereen van het welkom. En dan geven we 4 mei een fietstocht. Gluren bij de buren. Meesken mij een hobby in de wijk. 2 uren. We gaan rommelmarkt in de Weilaarderhof. Dus we verbinden ik de oudere meesken. En in de wiek erbij. Want ons thema is toch mienskip, verbinding. Wij willen graag in contact komen. Mijlkoor, alle bewoners. Kom uit je hoezen en dan gaan we om Jelve in is dat de 2 oren, deelpicknick. Neem je ballen mee, je broodje. Kom naar de tent daar, kom naar het park. Altijd mooi waar is, gaan we boeten zitten. We eten mij elkaar, we leren elkaar kennen. Want wij willen graag dat Kaminga Borden, ja, ik wat meer verbinding krijgt. Ik geef straks over trop praten, je bent nog net van mij al. Maar verbinding, daar mag je altijd van melden hier. Dat doen wij met het programma. We hebben jong en oud, alternatief. Nederlandstalig, Friestalig, alles teruggekoord. En dan kom je zomaar een prachtige singer-songwriter, Jacques Mees, tegen.
Nou, prachtig, ik weet het niet. Maar je komt hem af en toe wel eens overal tegen. Ja. Met de zachte G? Met de zachte G uit Tilburg. En de zangeres Jolanda Haanskorf uit Vlaardingen. En hoe lang kennen jullie elkaar al? 3 jaar ongeveer. Nog niet zo lang? Ja, 3,5 jaar. Nee, nog niet zo lang. En getroffen via de muziek? Ja, ik ben Jojo Concert. Ik heb een boekingsbureau en ik heb hem een paar jaar geleden voor het eerst geboekt. En je voelt hem zo goed? We hadden een klik. Ik ga meedoen. Samen sindsdien. Ja, helemaal leuk. Eigen werk, covers? Vandaag doen we 2 covers, okay. Maar hij heeft ook een heel mooi eigen werk. Ja, precies, ja. Nou, dan moet je gewoon weer terugkomen om die te doen. Ik bepaal nooit wat mensen gaan spelen, mogen ze zelf weten. Want jij doet al even mee, hè, met de muziek. Ja, sinds mijn 16e sta ik eigenlijk wekelijks op het podium. En in die tijd was het Ierse muziek. En sinds die tijd ook Bob Dylan tribute. Dat doe ik al heel mijn leven eigenlijk. Ik had vorige week een fantastische jongen hier uit Friesland. Die ben ik getroffen in Groningen, echt letterlijk op straat. Ja. Hij is 17 jaar en die stond hier Bob Dylan te spelen. Ja, en niet onverdienstelijk ook, kan ik je vertellen. Leuk. Dus leuk dat de jonge generatie straks ook met Bob Dylan nog doorgaat. Dat gaat maar door. Dat is hartstikke leuk. En bij concerten zie je echt mensen 3, 4 generaties gewoon. Dus dat is prachtig om te zien. Ja. Wat ga je doen? Ik ga een nummer doen van Blaise Foley, die erg populair is met zijn nieuwe film. Tenminste, die hebben ze gemaakt over hem. En een vriend van mij die heeft eigenlijk de muziek gemaakt en de tekst afgemaakt, want Blaze is gestorven. En er waren alleen maar een paar liner notes, dus dat heeft hij afgemaakt. En toen dat liedje hoorde, dacht ik van, nou, dat wil ik doen. En ik mocht het en ik heb het opgenomen op onze cd, All Americana. Fantastisch. En daarna? Snow and Onrayton van mijn grote voorbeeld, Towns van Zandt. Ah, geweldig. Praten we de afgelopen weer even door. Twa nummers live hier in Noorderwien. When I'm with you, I feel lonely. Knowing you leave, and knowing why. No one. Gonna change my ways now. And oh, I've wasted so much time already, and I knew all along that it would end up this way. I've been drinking and
even, jongens. Well, when the wind won't blow in Amarillo and the moon along the Gander soon don't rise, shall I cast my dreams upon your love, babe, and lie beneath the laughter of your eyes? It's no mother, things the road is long and lonely. Little brother, things the road is straight and fine. Yeah, little darling, things the road is soft and lovely. And I'm thankful that old road is a friend of mine. Cannot steal them. Well, you cannot turn the circles of the sun. Well, you cannot count the miles until you feel them. And you cannot hold the lover that is gone. And it's snow. Jack Mees en Jolanda Haanskorf, ze komen bij Friesland Tafel Fjouwer optredens, waarvan geloof ik twee privé zijn. Daar gaan we dan ook geen reclame voor maken. Nee, dat kunnen we niet doen. Straks Project X-achtige toestanden ergens, dat moeten we ook niet hebben. Nee, daarom. Welke zijn wel toegankelijk? Vanavond in E. Ja. Ier. Ier. Ja. Dark Marie. En daar moet je zijn bij... Klaske Verve daar, Dream Project. Dream Project, daar is het the place to be. Ze is er. Ja, ze is er. Ja, je weet het. Ja, ja. Ik zou zeggen, ga naar Klaske, want die kan veel mooie reclame maken als wij. Dat gaan we zo nog even doen. Even kort met jullie. Zuid-Afrika heb ik geweest. Volgens mij Brazilië, Zuid-Amerika. West-Afrika, nou goed. Nee, overal de hele wereld. Doe je dat nog steeds? Nee, ik ben wat rustiger geworden, want ik ben het reizen een beetje moe. Ja, ben je klaar mee. Ja. En ook financieel, want het is niet zo dat je daar rijk van wordt. Hè? Nee, dat klinkt altijd heel stoer, maar dat is niet zo. Hè? Vanmorgen nog gezien van Danny Vera. Die was 2 dagen populair in Turkije. Maar heeft hem alleen maar heel veel geld gekost. Ja, zo werkt het niet. Een plaat uit. Een plaat uit. Een plaat uit. Nee, die is voor mij ook de laatste in 2016 geweest. Dan heb ik er wel 2 gemaakt in 2 maanden tijd.
Dus dat was wel even doorwerken. Maar waarom niet meer? Ja, ook financieel, denk ik. En ja, ik schrijf niet zoveel meer ook niet. Dus, nee. Maar wel lekker spelers nu. Ja, dat wel. Dat wordt en met z'n tweetjes dus? Ook, maar ook nog met andere mensen, andere combinaties. Maar meestal of alleen of met, als duo. Ik vind jullie fantastisch. Kom vooral weer. Dankjewel. Dankjewel. Jacques Mees en Jolanda Haanskorf. Klaske, we best. Kom maar even snel bij. Zijn er dus 12 trains bij? Nee, Ian. Ian? Ja, jong. Binnen okay. Live. En die jongeren, die twaalf dan? Die Ja, je snee, maar zeg, waar gaan jullie zondag spelen? Weet je dat, zondag of niet? Dat is privé. Oh, dat is weer privé. Ah, nee. Dus, meid, zeg ik klaar. Ian, jong. Ian, ja. Jong, om Jelf en Joon in hier, Dream Product Studios, live sessies, kom lekker deel. Ja. Gezellig. Maar mensen denken, maar we hebben hier, maar ze dan van tevoren bellen, mailen, weet ik veel. Is het makkelijk te vinden? Zit er een woorden borden? Vind je mijn wijzen hebben? Ian, jongen, even googlen je heen. Het zijn wel een googlen je zal. Wie hoort Tom, ik net mee. Nee, jongen, dat is wel. Maar ja, ze zijn welkom. Ja. Dus het is mooi warm. Misschien gaan we Joon ook wel even op het kampvuurtje. Chevy, jongen. Leuk dat je bent. Dank jullie wel. Dank. Sieben, Marian, je mij alvast kleersting in, want die zal nog een noemer hier de maan. Ik ga even naar de dames in pink. En dat had al eens te krijgen met het festival in Kammergeboren. Dat ze echt een heel soort titel is sterker om de meesten uit de hoezen te krijgen, bij elkaar te brengen. Van jong tot oud, echt iedereen een probleem te berikken, hè? Echt iedereen, ja. Heb je het idee dat zijn buurt nou eigenlijk een beetje loskomt? Of is het echt wel moeizaam? Het wordt beter. Ja. Nee, maar Kammergeboren is wel wat een buurt dat op zichzelf is, heb ik het idee. Geen kritiek of zo, maar gewoon dat is gewoon een beurt van de meeste wij een beetje op zichzelf. Ja, daarom is het ik net verwonderlijk dat wij in mijn start binnen. Traaien in Verlien, Lietz, vorig jaar wat groter. Ja. Nou, wij wat groter en wij proberen toch wel alle meesten te berikken. Van kom naar het park daar en sjoch wat daar te doen is. Is er overal informatie te vinden op internet, want het is een heel programma, je gaat een hele list vallen ergens al. Muziek erbij, s'avonds ook. We zeiden al, die kunnen we volgend jaar wel. Je moet ze gewoon al even regelen. Ben ik absoluut. Ja, en nou, pinkstival.nl en Facebook is gewoon in de lucht waar je alle informatie kan vinden. Dus genoeg te vinden. Ik vind het fantastisch, William Doorn. Complimenten. Have fun. En wordt mooier waar. Ja, het is al mooi weer. Ja, minder waar is gelukkig een beetje voorbij. Ja. Dank u wel. Pinkstival.nl. Yes. Ja, nog maar ophoren. Het is gauw mij te moeilijk, Marianne, dus van de moeilijke vragen kom ik bij je. Is dit nou een meisje bijna het enige wat je hem doet? Of zit je hem nog in al je 20 oren projecten, groepen, weet ik al? Ja, we hebben er wel een en ander te doen. Ja. Dat houdt je wel bezig. Ja. Maar zo we willen ook niet anders. Hè? Nee. No? Maar ben je een paard nog met je bij ze? Dat begint wat te komen. Ja. Ja, het moet meteen bekend worden natuurlijk. Ja, het is, ja, natuurlijk. Het moet ook een beetje... Het is een beetje hobby en een beetje leuk en aardig. En hoe wil je dat om de studio in te doen met je bij? Nou, dat was wel, wel geweldig. Maar dat kunnen we wennen. Ja, want we hadden elkaar vieren en niet zien. Nee. Dus en dan sta je er weer en denk je, goh, wat leuk, net als van ouds. Ja. Maar ja, muziek is toch, het zit dichtbij je, er zit ook emotie bij natuurlijk. Ja, dat klopt. Ja, we hebben en de zuiderste correct van, we hebben een nice single uitgebracht, maar dat is eigenlijk een album. Maar tolve nummer. Ze is het verkeerd, ja, album. Album en de titelsong Ongetied, dat we straks zeker de was hadden. Toen we dat opnamen, toen, ja, dat weer wel even heftig, hè, Siebe. Ja, daar zit ik een verhaal aan. Dus, Het is wel een bijzonder verhaal. Mijn mama 96 en die heeft 100 gedichten geschreven. En wij zochten nummers voor een nieuw album. Ja. En dit nummer, dat was al 20 jaar oud. En ik zei tegen Arie zijn nummer, dus met naar de studio. Het is een nummer, het is een waar gebeurd verhaal. Hij zei, we hebben een melodie opgemaakt en het is een waar gebeurd verhaal. Het heet Ongetied. En het gaat over een boer en zijn zoontjes. Het is Ongetied, ze binnen het hooi. Er komt een onweersbui aan en de boer zegt tegen zijn zoontjes, jongens, gauw naar huis, want we moeten gauw hiervoor. Een lichtflits, een onweerslag en het kleinste jonkie van hem, dat wilde rekken. En het liep heel triest door. En daar gaat het nummer over. Ja. Die wil ik graag heren, live. Hier in Noorwegen. Ongetied, een warme dag, elt hier het zwit op een holle. Het laatste heer was waar de bui, nog op tijd naar de golle. Vaar de bensjes van de boer, koe het feest ging aan. Ze mochten joet mij hart mij op de lege wijn. Eva Sijs en een tweeling van zien, sterk en ik wat stoer.
Burgmasten ze leren, letterwaarden zij en boeren. Ze hopen heut zo goed ze koenen, de loft wat in het zwart. De boze geën maar vers tot boezo, maar dat er wat slims wat. En de jongens draven voort, het weer misschien nog net te let. In ieren klonk een tongenslag, de schrik sloeg hem om het hert. Viel de gelijk, dit weer het goed, de trilling al hier verslaan. Huid voor op de knibbelstel, de jongste kaan met meer oranje. En je er nou het onwaar, dan moet het tinker om die dag. Op zo'n moment zit er een brok in zijn kiel. Dan moet de fjochtje in de trenden, zijn jonkje nooit weer mij en mij. De bliksem had hem zat je brekken in zijn ziel. Saruitje, ze leven jongjes samardin. Dan wordt er lulk en hiel op stammen, wordt er woest verplokt er wat. Daar jouwt al jou mij een boeier reden, waarop zijn jongjes stierre mat. Nou is er ouder en verslieten, het verdriet gaat nooit goed. Hij had zijn best die een vaarde tweeling, die binnen grut. En zelfs ik boer, de tijd hield alle woenden, maar verjette kin hij net. Onwaar stiert waar oerjocht, en binnen in zijn het. En je hebt er nooit onwaar, dan maakt het tinker om die dag. Op zo'n moment zit er een brok in zijn kiel. Dan wat de fjord zit in de trenden, zie jongje nooit weer mooi en mooi. De bliksem had in zat je brekken in zijn ziel. Ah, geweldig. Siebe en Marian together dus. Hoe zit het dan? Ben je hem altijd met je bij? Een paar van hem dat ik nog wel eens horen muzikanten bij? Nee, maar zit er aan. Altijd met je te ja. Album is uit. Nou, mooi verhaal dus. Ja. Ben het al dat soort verhaal? Die beetje op dat album? Misschien? Nou, we hebben wel wat feestnummers. Ja, maar een beetje feestmeisje. Ja, als je de Wico's, ja. Dan ken je er net zonder, hè? Ja, dat is in beide achtergronden eigenlijk, hè? Dus de gedeelde geschiedenis. Ja, dat is met Kobus begonnen, 40 jaar terug. Ongelooflijk. Ja, het is alweer 5 jaar weg dat hij weg is. En ja, het is die wordt niet gescoord? Nee, absoluut niet. We hebben gelukkig nog een nummer opgenomen, dat heet hij Schreven. Ja. Dat is ook, staat ook op het album. Okay. Dus dat is ook wel een bijzondere herinnering aan hem. Hoe is het album te krijgen? Ja, zeker. Het is te koop. En via de site of zo? Via de site, Marianne, hoe zit dat? Ja. Via die, via BME. Ja, we hebben altijd wel bij ons. En wees, het is wel via BME Studio. Hartstikke mooi. Kuppers. Kom eens weer, dank u wel. Ah, dank u wel. Zie je, Marian. Dames en heren! Yo! We gaan op naar het Nijs. En daarna de Shabby Caps en nog volle meer. Graag gedaan, Alex! Oh, dat is al de 8e zitbal in deze partij. Ja, dat is Keertsen in Friesland. Wees erbij. Sneun, 15 juni, maal je haatklossenvrije formage om 11 uur in Broeksterwold. En snijn 6 juni, maal je haatklossenvrije formage. En vooral je haatklossenvrije formage om 11 uur in Sint-Japik. Zo gek op knkb.nl. Hier wordt Man blij van. Nu bij Kruidvat alle Nivea Man. Tweede halve prijs plus gratis Nivea Man Deep Aftershave ter waarde van €9,95. Dat wordt rennen naar Kruidvat. Steeds verrassend, altijd voordelig. Het Keertsen in Friesland wordt mij mogelijk maken door drukkerij van der Eems en Opel dealer Engelsma en Vinia.
Wil je ook leven in een land waarin mensen er voor elkaar zijn? Wij zijn het Oranje Fonds en we zijn er voor iedereen die iets voor een ander wil doen. Geef deze week aan de Oranje Fonds collectant of op oranjefonds.nl. Doe je mee? Fris idee Toyota, clean my ride. Laten we de lucht zo schoon mogelijk houden. Daarom geeft Toyota nu maximaal inruilvoordeel op je benzineauto. Doe de kentekencheck op toyota.nl. Dat is de power van Toyota. Comfortissen en oren mooie aanbiedings naar je autobedrijf Strikwerda. Jouw Toyota dealer in Dronriep, Ljouwert en Jereveen. 24 uur een dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Katrien Straatman met het NOS Journaal. Een man die eerder is veroordeeld voor het doodschoppen van grensrechter Richard Nieuwenhuizen wordt nu verdacht van betrokkenheid bij het neersteken van een advocaat in Zoetermeer. Tegen de 20-jarige Yassine D. is 12 jaar geëist. Tegen een andere verdachte eist het OM een celstraf van 10 jaar. De aanval was in 2017 op het kantoor van de advocaat. De vrouw raakte zwaar gewond. Het Openbaar Ministerie ziet de aanval als een poging tot moord. De vermoedelijke dader is nog spoorloos. In het zuiden en midden van China zijn door zware regenbuien en overstromingen zeker 61 mensen omgekomen. Meer dan 300.000 mensen moesten hun huis uit en miljoenen hectares landbouwgrond zijn onder water komen te staan, zeggen de autoriteiten. In de provincie Guangdong stortte een verkeersbrug in, waardoor twee auto's in het water terechtkwamen. Een van de inzittenden werd gered, naar andere slachtoffers wordt nog gezocht. Ruim 20 arbeidsmigranten die werken bij een aspergekweker in Zuidoost-Brabant hebben te maken met grove misstanden, zegt de inspectie SZW. De medewerkers worden volgens de voormalige arbeidsinspectie onderbetaald en moeten veel te lange werkdagen maken. Ze werken naar eigen zeggen 7 dagen per week en vaak 12 uur per dag. Voor het steken van een kilo asperges krijgen ze 55 eurocent, terwijl het verboden is om mensen op basis van stukloon te betalen. Curaçao krijgt extra tijd om de begroting op orde te brengen. Het leek erop dat het eiland een aanwijzing zou krijgen van de Rijksministerraad. Premier Ruggenaat vroeg in Den Haag om uitstel, onder meer omdat Curaçao veel last heeft van de crisis in Venezuela. Staatssecretaris Knop zegt dat de Rijksministerraad pas over 3 weken de knoop doorhakt over ingrijpen bij de financiën van het eiland. Het weer, wolken en zon wisselen elkaar af en het wordt 21 tot 25 graden. Vanavond en vannacht trekken een paar regen- en onweersbuien over het land, met daarbij kans op hagel en windstoten. Morgenochtend trekken de buien weer weg en klaart het op en het wordt dan ongeveer 21 graden. Dit was het NOS Journaal. Ja, ja, als is nog hier in Oer het Game. Noorden weer live onderhoren met de Shabby Caps. Heerlijke Americana muziek is dat. We gaan een rapper, jong talentje uit de Friesland. En we gaan iets bijzonders doen aan het eind van het programma. Mijn zaken Hilkema en een kunstner. Graag om dadelijks. Meulen en Baarsma Quality Badge viert haar jubileum. Daarom de hele maand juni feestelijke aanbiedingen. Meulen en Baarsma Quality Badge, het Friese familiebedrijf in Baarn sinds 1858. In Dokkum, Drachten, Leeuwarden en Sneek. 3 Seat SUV's, 2 maanden. 1 kans. Een beter aanbod ga je niet vinden. Want je private lease nu tijdelijk een rijk uitgeruste Seat SUV al vanaf €349 per maand. Dit is je kans. 3, 2, 1, go. Kijk op Seat.nl. Kijk ze shinen. Kijk ze stralen. Al die mooie aanbiedingen. Vol in de spotlights. PlayStation viert Days of Play. Van 7 tot 17 juni schitterende deals voor de PlayStation 4. Ga naar de winkel of naar de PlayStation Store. PlayStation 4. For the players. Je private lease al een Seat Arona vanaf €349 per maand. Op basis van 48 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Voor de nieuwe Seat ga je natuurlijk naar Autoland van de Brug in Heerenveen. Het is weer vrede midden, maar het weekend varen door. Bij noordenwind beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van hier tot Fjouwer, Willem de Vries, je radio premier. Noorden wie live.
En welkom bij het laatste oerolwerf van het muzikale dwarsplein van Friesland naast met de Shabby Caps. Waarom? Dat lezen we straks zelf even uit. Jong talent in de hoes, een Friese rapper in ieder geval. Hij zal nog optreden en we eindigen met een speciaal project van Saken Hilkema en de Keunster. Nou, verplaatsen we zich naar de garage, dus dat wordt nog een heel overheden. Eerst naar de beide dames hier achter de bar stinnen. We hint even een nieuwe weekend, de 21ste in Marktzicht in Dracht. Een boek, semmerboek, mijn screwers, mijn live muziek, van alles te dwaan van oor, acht hoeren. Om natuurlijk het boek centraal te zetten. Maar ja, ik stier hier naast een dame die regelmatig mij prachtige boeken zelf uitkomt. Hoe zit het ermee? Bist het schreeuwen? Ik ga een boek schreeuwen en dat zit nog in de correctiefase. En oh. Als het goed is, komt het nog voor de bouwvak uit. Ja, ja. Ja. Maar dan moet de redacteur er wel positief over wezen. Matsje die met hem nemen lezen. Met haar nog even goed karren. En nee, maar goed, dat is altijd een boek schreeuwen zien. Maar dat wat er nou komt, dat is ik wel even een denkje. Hoe moeilijk is deze fase? Ik bedoel, creatief lekker schreeuwen, dat snap ik. Maar dan geeft er naar oren ta en die beginnen te zeuren. Dat is nooit een gezeur, maar dan moest hij zelf, dan moest het ik wel lezen. En dan denk je sommige dingen, nou, die kennen krijg ik wel weer even oors. En dan moet er nog een omslag komen. Dus het is wel een heel mooi proces, maar het is wel een, ja... Het is wel weer een proces, laat ik het zo zeggen. Wat gaat het over? Het gaat over... ik heb die trilogie schreven van die scootjeboeken. En er is een... De Onnies binnen daarin inkomen. Connie en Bonnie, tweelingzusters. En die krijgen nou hun eigen boek. En die gaan in de hiensterwereld, in de Friese hiensterwereld. Dus het wordt de Onnies en het hiensterbal. In Triesjes. Ja. Kom je zo weg? Want dan werd ik nog zutelen, had ik begrepen. Er komen oren nog mijn boeken uit. Maar ik ging eerst even naar Jolanda. Dat brekken we in Zwaan. Want straks het vervolg, maar eerst maar even de introductie. Jolanda Miedema, ken ik als muzikante trouwens. Actief, maar die mailde mij. Kijk nog even welkom op Vrede Mickey, want ik heb wat leuks. Ja, ja, ja. Vertel. Beetje op het skietenzuur. Maar ja, ik ga... Skietenzuur? Ja, de beelds voor het laatste... Ja, dan komt die UI, die hoeken daar. Ja. Ik kom maar bij de fietswallers, maar ik denk gauw je weer bij. Ja. Maar je hebt er graag in de fiets trouwens. De waadhoeken, hoor op. Ja. Goed, je mag een skietenzuur. Ja, we gaan skietenzuren. Maar het is een festival, dit hier voor het eerst. Okay. En het heet De Nacht van de Voordracht. Ah, kijk. Ja, en dus het is ook wat letter op joen. Spoken words, poëzie? Ja, spoken words, poëzie, literatuur, voordracht, improvisatie, drang. En, en drank. Ja, drang en drank. Maar net alleen nog maar de ziel wordt voeren, mooie taal. Want mijn motto hier van samen spreken we sterk. Wist wel, het wet is universeel. En hoe mooi is het als het maaikoor spreken kist en het wordt klinken litte kist onder het genot ek van eten. Ik ga vragen aan het AZC bij Jus in St. Anne. Ja. Die doet net alleen nog mooi aan mijn kunstenaars en mijn schreeuwers en ek voordragers. Maar ek, ze nemen de keuken mooi, dus ze nemen hapjes en drinken mooi. Ja, dus het wordt heel bijzonder. Is het een oude beeldieksfeestje? Is het een beeldsfeestje? Is het een Friesk feestje? Nee, het is eigenlijk een feestje van alle wienstreken. En die wat dwamoer, die wie je welkom, moesten ze een soort van, ja, ik kwam natuurlijk vrij let mooi dit idee. En, ja. Toen moest er, ja. Ik ben herinnerd. Wat dat betreft herkenning. Ja, nee, hou maar op. We praten straks weer door, ja. Vind ik leuk. Gerda, we best. Gerda, kom er even bij. Neem dit affiche even mij als worst. Ja. Voor de mensen die het beeld beha. En nu is het mij in ieder geval nog net zijt ben op die smart televisie. Ben, of het internet. Dat truien in de kop van mij. Want het is hier nog goed. Ik ga hier een band te stemmen. Ja, die mag het zelf maar even uitlezen. Want toen ben ik zo'n organisatietype. En toen had het Bad Billy Blue Festival weer op de agenda zet. En toen ben je vast net al in. Nee, dat klopt. Ja. Ik bedoel, je wist dat ik hassa mijn muzikale maatjes. Ja. En ik kreeg van Friso verleend hier een uitnodiging van de bandpagina te liken. Ja. En ik, ja dat, ik zei, hé, dat is dus heel erg leuk voor op het Bad Billy Blue Festival. Die mama ha! Die mama ha, ja. Dus de tredde editie alweer. Ja. En we hadden volgens mij wel een hele leuke line-up deze keer. Maar straks cliffhanger. Je zei, ach jong, best zo commercieel is wat, Jute. Vertel even, wat voor band is dit? Wat ben dit voor man? Waar komen ze wij? Nou ja, uit Grenzen. Heun. Ja, jong. Ja, dus we moeten even naar de Grenzen. Maar ze twakken ze goed bij. Ja, dat ben je, hè? Ah, nee. Ja.
Vertel. Ja, maar nou ja, zat ik zei pas gewoon heel leuk in het programma. Dit is ja, Americana en ja, dat is precies wat de Bad Billy Blue vastjeert. Dus ja, ik zoek gewoon steeds, let die jongens even spelen. Dan kan ik weer erg. Ja, lekker zitten, jongen. Mij zit er straks alleen maar reclame voor. Excuus voor mijn wat flauwe introductie, maar je investeert het ook net, hè? Ja, zeker is wel. Oh. Wat bist u import Grains? Ja, ja, ik kom uit Heerenveen. Ach, heen, ja. Nou, dan snap ik wel dat het een Grains is. Stel in de band voor. Nou, dit is Wessel. Ja, dag Wessel, hoi. Wij zijn begonnen in 2015 samen, ja, als duo. Oh, en dit is Ron en ja, Friso band, de Fleet hierbij kwam. En, nou, gewoon een echte band, volledige band. Volledige band. Ja. En gaan. Met die banaan. Juist. Dat is een leuk festival. Dom dat Pro dat trouwens deze periode, meer festivals of net? We willen heel graag meer festivals. Je zit in de opbouwfase. Zit in de opbouw, ja. Dus een oproep. Ben er opnames makkelijk in studio's of mag dat ik al in nog komen? Want het is een duur hobby meestal. Ja, we doen het in eigen beheer. En we zijn bezig met het tweede album. En dat hopen dat het het eind van het jaar clear is. Ja. Nou, dan mag ik gewoon weer omkomen. Ja. Maar eerst even een spielje. Je bent nog net klaar. We beginnen mee. Doesn't matter. En daarna, of jaren we dat wel? Ja, give it up. Give it an eye. En girl on the sidewalk. De studio is voor Jim. Dames en heren, na je wieken, de 22e is het festival. Ik zet hem maar even bij. Bad Billy. En dan maak ik mijn lesbril naar ja, Blue. Ja, ja, ik maak me even ontvoren. Hoe en wat, dat vertel ik hem nog wel even. En hier van de bands, dat ben zij die no clear in. De Shabby Caps, live in order in! I'm on a roll and I got it good. I don't mind what's happening to you. I made my money and I made some friends who think about it just the way I do. I wanna use up everything there is, because after me there is no me, yeah. I just don't care that you got nothing. You know by law everyone is free. It doesn't matter, it doesn't matter. Got some politicians who are fair. It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter to me. I got it better. I'm in it better. Everyone can say. It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter to me. I got it first. You got the letter. Everyone can say.
22 years old, I said,
Dankjewel. Wauw, wat een te gekke mikje. Al je fantastische acts. En dan ben je hem zeker in van de Shabby Caps. Dot er even een beetje bij komen. Maar Drok de Wouden dus mijn twaalfde plaat dus. Jazeker. Ja. De eerste album zie je het op Spotify. Dus ik ga ze gewoon vrij belusteren. Hoe heet die? Gewoon Shabby Caps. Ah, Shabby Caps. Ah, toch? Ja. Ja, toch? Kom weer om, cool. Graag. Hartstikke mooi. Dank je wel, jongens. Ja, applaus, Shabby Caps. Oh, hoe blijf je? Heb je even een agenda? Want die had de affiche nog altijd. Want zij spelen dus op het Bad Billy Blue Festival. Volgens mij ben ik al trein met mijn tong ontbreken. Waar is die er meer? Nou, we hadden een fantastische line-up. We beginnen met een lokale band, Road to Nowhere. En dan komen de Black Ravens, Electric Hollers. Ja, te gek. En ja. Nou, de Shabby Caps dus en Tess en haar Highway Patrol, die sluiten af. Heerlijk. Ja, het is echt gewoon het leukste festival van het Noorden. Ik bedoel, moest je voorstellen, sinds je erbij in een gezellige setting. Ja. Dit is een muziek erbij en dan een lekkere cocktail bij Gea Helje. Ah, jongen. Doe de cocktail? Ja, dat ben ik wel van plan, ja. Lekkere cocktails, heerlijk. Ja, lekker. Ja, absoluut, ja. Voorspellen meer prima. En ja. De band en alles meenemen, want voor de band is ook alles te dwaan. Springkast en ze kunnen sminkt worden. Dus een compleet familiefestival. Wie, wat, waar, wanneer, hoe laat, kosten, alles. 22 juni in de Westerrijn en het kost het heel nog niet en het begint om 12 uur. Zaterdag, net stinnen we erin. Saai is. Dank u wel, succes. Let ja. Even Bad Billy Blue Festival, 22 juni, de Westerrijn. Dank u wel. Hartstikke mooi. Goed, ik neem naar Jolanda. Want Jolanda, wie dwaande mij reclamemeisje van haar festival? Wanneer is dat eigenlijk? Montjoen. Montjoen, waar? Bij mij thuis, aan de Nije Diek, in Oudebeltziel. Ja, als het richting Zwarte Haantjes, dan, nou ja, daar heel mooi. Daar zit ik. Is er iets van een pagina, een site of een Facebookpagina? Mensen denken, okay, maar ja. Even wat checken. Ik kan me voorstellen, mensen denken, maar even zien we, maar waar heen en wat eerder nog liggen. Nacht van de Voordracht. Nacht van de Voordracht heet het. En dat is de evenement namen van het festival. Dus Kistvine op Facebook. Ja. Dat is mooi. Wat voor dichters komen er? Ben er al wat NAM? Ja, er zijn hele leuke, hele mooie. Hele alleen maar te gekke gasten. Ja. Ja. Nou, wist nog van vorig jaar mooi het Battalion? Ja. Ja, nou ja, dat weer natuurlijk een fantastisch iets. En toen hebben we hele mooie nije meesken ontmoet. Ja, echte contacten. Ja, contactline. Dus Siet Wiersma. Ja, Elmar Kuiper. Gerard de Jong. Ja. Niet de minste. Nee, Job Degenaar, Carla van der Zwaag. En alle taal, Nederlands, Fries, Beelds. Ja, Beelds, Fries, Tineke van Roosendaal, Fred Tolen, neem het maar. Van het AZC, dus Imeda, Syrische, die prachtig schreeuwt. Een kunstner die een geweldige kunst tentoonspreidt, stelt daar dan en dan het eten. Maar ook muziek, Boas. Boas komt, natuurlijk, Boas ik. Ja. Oh, ja. Doe nog even hingen. Straks nog één keer reclame voor een prachtig mooi liedsinitiatief op het beeld. Net sneller maar erin, maar eerst het nice. Inspiratie en handige tips van Intuun vindt op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends vindt sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Zoek voor een dealer bij jou in de buurt op terrasentrends.nl. Alles begint en eindigt met onze hersenen. Elke gedachte, elk idee, elke beweging, elk gevoel. Onze hersenen maken dat we het beleven en dat we het kunnen. Dat we in staat zijn tot kleine en grootse dingen, bewust en onbewust. Diezelfde hersenen maken ons kwetsbaar. De kleinste afwijking kan letterlijk levensbedreigend zijn. Kun je nagaan hoe verwoestend een hersentumor is? Een indringer die zich nestelt op de meest cruciale plek in ons lichaam. Steun daarom www.stophersentumoren.nl. Geef met uw hart voor de hersenen. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl. Bij Hyundai kijken we altijd vooruit. Dat maakt onze i10, i20 en i30 zo geavanceerd. Vol slimme technologie die je verbonden en veilig houdt. Kom langs, maak een proefrit en profiteer nu van een extra SmartTag bonus van wel €1500. Kom verder, Hyundai. Je vindt ons bij Van Mossel Hyundai Leeuwarden. Omroep Friesland. Oostend op Dij.
Aas is een hele jonge, talentvolle rapper hier uit Friesland bij. En Sake Hielkema die mij een soort van kunstproject hier in de garage van Omroep Friesland waan is. Hoe en wat, dat zie je hem, dat jij die Aas zal je naar het Nijs uit de provincie mee. Dit is hij eens. De advocaat van de widow van Seggeren had van hem die vrijspraak vregen van zijn cliënt. Neffens de advocaat kan het net ontoond worden dat zij achter de moord op haar man zit. De feiten en informatie daarvoor ontbreken. Hij roept de rechtbank op te zien naar de hoeveelheid van onderzoeksmiddels en het resultaat ervan, dat is nul, neffens advocaat Brian Depree. Hij houdt aan dat ze net alle verklaringen van zijn cliënt altijd een lieke krekt west haar, maar die verklaringen binnen 5 maanden na de moord optekenen, zei er. Op basis van het dossier kan de vertochten net zonder twijfel veroordelen worden, zei de advocaat. Het huis aan de meer op het Jereveen dat op Instwatten stier stiet te keep. De oorspronkelijke eigenaar heeft verkocht aan een gezin en dat kreeg kwaad na de keep te krijgen alle je problemen in het huis. Uiteindelijk werd het onbewembe verklaren en moesten de mensen eruit. Na nogal wat striderage kregen ze een pad van haar jeeld weer om en nam de oorspronkelijke eigenaar het huis weer om. Hij had het nou dus weer te keep. Er maakt nog wel een soort gebeuren om het huis weer bewembaar te maken. Er komen heel veel meer meldingen over skeertrog Stjemmudden. Het meldpunt van Stjemmudden krijgt alle dagen berichten, vooral uit omkrieten van Drachten, Jereveen, Jesterwaarde en Ljouwert. De oorlijst is Sagrut dat er al keer vragen over stelt binnen. Maar de mut mag net oppakt worden. Neffers Martijn Broekman van het meldpunt helpt het echt net om de Stjemmudden te vangen. Territoria worden heel snel alweer opgevuld. Je kan gebieden zoals in Aldeborn eventjes de populatiedruk verminderen. Maar daarna wordt het weer aangevuld. Dus het is eigenlijk of alle steenmartsen uit Nederland of goede preventie. Sportclub Jereveen met takom seizoen 2 keer op Snijtejoen voetbalje. Doch blikken uit het concept wedstrijdprogramma. Daar zit in dat er alle weken op Snijtejoen om 8 uur een wedstrijd spelen wordt. Van Jereveen gaat het om een thuiswedstrijd in FC Utrecht en een uitwedstrijd in ADO Den Haag. Het conceptprogramma voor de eerste divisie is ik bekend maken. Daar docht het blik en dat Cambuur een drege start had. De eerste wedstrijd is uit tegen degradant De Graafschap. Daarna volg je een thuiswedstrijd tegen Go Ahead Eagles. En een uitwedstrijd tegen NAC Breda dat als een seizoen ik degradeerde uit de eredivisie. Dat besluit het waar. Het is zin is geen waar. Het is broeierig warm tussen de 21 en de 24 graden. En er zit net volle wien. Vannacht om binnen buien, maar kans op tongen. Morgen hebben we eerst lekker rein. Middags is het droog en is de zinnen erbij. Het wordt 19 graden. Snijn, zinnen, letter kans op reinwetter. En snijn wordt het 20 graden. Het is gemakkelijk, gevarieerd, gezond en ook nog eens lekker. De maaltijden van Appetito. En daar hoeft u niet voor in de keuken te staan. Dat hebben wij al voor u gedaan. Probeer het eens. Appetito. Kijk op appetito.nl. Je spijsvertering kan je energie geven, maar ook schaamte bezorgen. Ontdek er alles over op jespijsvertering.nl. Maaglever-darmstichting. Ook bij een dieet of specifieke voedingsgewoonte, kies voor de maaltijdservice van Appetito. Heb jij ook last van droge, branderige of vermoeide ogen? Dan wil je een snelle oplossing. Avogel oogdruppels geeft langdurige bevochtiging en verlichting en helpt je droge ogen te verzachten. Avogel oogdruppels helpt. Door consumenten beoordeeld met een 9,4. Medisch hulpmiddel. Lees voor gebruik de gebruiksaanwijzing. Als mem komt te versterren, hoe weet ik dan wat ik alle keren regel je mat en of ik het wel goed doe? Een jaar een uitveertverzwarger, denk maar joh mij. En docht ze gestjes die jou helpen een goede kaart te maken voor een mooi en persoonlijk afscheid van jouw naaiste. Ik bij jou in de buurt stiert een van uw 100 jaar een uitveertverzwargers van jouw kleer. Zoek op jaren.nl. Kijk, mijn eigen reuzenrad. Dus je hebt nu 2 kermisattracties in je achtertuin. Ja, ik ontdekte dat ik met wat extra zonnepanelen nog meer kon besparen. Dus daar hou ik meer over voor mijn attracties. Download de Engie-app en ontdek hoe jij ook kunt besparen op je energieverbruik. Engie, energie, technologie en optimisme. Dit is het geluid van avontuur. Want in de nieuwe SUV's van Citroën is avontuur gewoon het verstilde geluid van comfort en rust. Ontdek de nieuwe SUV-range Citroën C3 en C5 Aircross met panoramadak en 720 liter bagageruimte. Nu met €2500 voordeel. Kijk op citroën.nl. Citroën. Wil je weten of jouw dak geschikt is voor zonnepanelen met Engie Zongarantie? Check het binnen 1 minuut op engieenergie.nl. Kijk ze shinen.
Kijk ze stralen. Al die mooie aanbiedingen. Vol in de spotlights. PlayStation viert Days of Play. Van 7 tot 17 juni schitterende deals voor de PlayStation 4. Ga naar de winkel of naar de PlayStation Store. PlayStation 4. For the players. Het laatste jaloeren, daar geven in ieder geval mij een heel soort muziek, maar ik keust en ik nog schreeuwerij, zo neem ik maar even in ieder geval het komt leren jaloeren in. Jolande, wie je krijgt, aanzet zetten we nog even alles op een rietje, maar Matsje, doe best direct bij je morgen op het beeld. Ja, ik ben ik op het beeld. Ja, wat is dat man? Verhalen vertellen. Ja, ja. Ja, in je verhaal dan, maar. En dat game, ik weet waar op 21ste, dat drokt al je. Ja, monsieur, daar hoef ik niks te vertellen, zeg maar. En daar hebben we mensen voor. En hele goeie. Dus ja, dat moet je echt bij wezen. Ja. Dat is fantastisch. Ik bedoel, een hele line-up. Ik weet net... Ja, neem even. Ferdinand de Jong. Ja. Ring van de Velden winnaar. Dus net de meeste. Heel bekend. Ik vind de columns hier op Omroep. We hebben Anita Terpstra, schrijfster van Nederlandstalige thrillers. Die echt door heel Europa vertaald worden. En ik prijzen winnen. We hebben Nick de Vries, Gisbert nominatie, natuurlijk bekend van vroeger die Amp, treedt eigenlijk wereldwijd op festivals. Een tietje naar Litouwen lees ik van de week. Ja, oktober naar Druskininkai festival, in het kader van Versepolis, dat is een Europese dichtersproject, dus dat is hartstikke mooi dat hij daar om Tajek is. Elske Skotanus, fantastisch, wat mij betreft de meest onderwaardeerde Friese schrijfster die we hebben. Okay. En Geert Nauta, en die is eigenlijk kwad bij debuteert met een verhalenbundel. En ja, dat is een lust hoe die man schreeuwt. Hij stuurde me van de week een berichtje. Hij zei, ik ben nog aan het skaven, maar ik heb nou al willen. Ja. En jongens, je kent het zien. 21 juni, Imarkt zich draagt om 8 uur. En, dat mag ik wel nemen, de verhalenwedstrijd die er om Keppel is. Want die verjitten wij in de stress al haast. Ja. Er is een verhalenwedstrijd om Keppel voor lezers. Formeel via de deadline voor het insturen van een verhaal. Juwet, ja. Maar omdat wij Juwet hier komen, hebben wij zijn van Mandy is ja. Absoluut de laatste dag. 500, 600 woorden, thema zinnekeer in het Friese of in de Friese streektaal. En de winnaar van die wedstrijd wordt daar de jongens bekendmaken. Okay. Die mag daar het verhaal voordragen. Die krijgt een publicatie van het verhaal op papier in een van de Friese tijdschriften. Ja. En daarbij een mooi boekenpakket van Boeken van Friesland. Dus hey, wat was er meer? En? Wat? Muziek. Ja, kom straks nog. Kom straks nog. Ik kom zo weer bij je om. Ja, ja, ja. Mooi, mooi. Want nou, Matsje is ik bij Jolanda op bezitten. Dan ga ik er één keer even snel heen. Jolanda, ja. Morgen Jonne en in de verhaling snijden morgen. Te let. Wie is er Jonne? Waar precies? Nijbeldiek, 86, ja. In Hardbeltziel. Dus in er een site? Ja, evenement, Nacht van de Nacht. Het zit op Facebook, maar Steven Shin. En daar zit informatie. En nou ja, hoe is niks mij te nemen? Alleen nog even een ticket zien en een kessent zien om op te zitten. Want dat is wel ideaal, he? Want de dik is de tribune. Dus daar zit op, de tune is het podium. En dan de rust vermaakt. En mooi, mooi, geweldige mensen. Een fantastische. Ja, geweldig. Nacht van de voordracht. Het steen in mijn hinnen. Ik kom straks weer bij je, dames. We gaan nog heel proberen bespreken. Ik kom ik nog weer bij Volkert. Volkert, nee, straks. Aces. Ik wil eerst muziek hebben. Ja, bedoel, dan gaan we zelf volle praterij. En dan krijg je nog eens een mailtje van Jong Talent. Die zei, ik wil wel eens bij die optreden. Nou, dan zei ze, komt u maar. En dan gaan we toe Stefan. Maar wat is die artiestennaam? Mijn artiestennaam is Big Beef Sauce. Ja. En hoe ben je daar zo bij kan? Dat komt in principe van de basisschool al. Big Beef is eigenlijk omdat iedereen zichzelf nou lil neemt. Misschien niet lul je te prima, maar ik dacht gewoon, dan hiet ik Big. Ja. En Beef, dat is eigenlijk van Beef, want een kameraad van mij die had me vroeger op de basisschool in wel je hele gekke, fantasievolle bijnaam Valkoor. En toen noemde die me altijd Beef. Ja. En toen dacht ik, ja, dan moet een soort van kindelijke eenvoud in zitten. Dus ik vind het een mooie naam, ik trouwens. Hoe lang, Michael Gors, is rapste al of neemt het zelf woord? Ja, ik neem gewoon rappen, ja. Ja, dan ben ik gewoon zeker spoken word en we dit en we dat, ja. Maar het is bijna gewoon rappen. Ja, zeker, helemaal gewoon rappen, ja. En dat doet al lang? Ik denk ongeveer 2 jaar ja, dat ik daarmee bezig ben. Friesk, Nederlands, Engels? Nederlands, ja, eigenlijk alleen maar. Ik vanaf het begin Nederlands? Altijd al Nederlands, ja. Dat leidt hij goed? Ja, Nederlands leidt me goed. En ik denk sowieso dat dat een bepaalde breedte aan mensen die ik was bereiken. En Nederlands, ja. Iemand meer mensen in Nederlands dan Fries. Dus. Ja, nee, dat ben ik maar niet. Nee, hoe zie ik net te verdedigen? Best gewoon pakken was het. En de kist mijn bladje? Best wel een woordkunstenaar? Ja, ik vind het wel leuk om bepaalde woordspelingen inderdaad te maken. Ja. Ja, zeker. Nou, bij jouw jong talent graag hier het podium, dus ik vind het fantastisch dat het best. Waar komst op W trouwens?
Ik kom uit Dokkum, de 0519, ja. Oga, zit een goede scene momenteel. Qua gitaarbands trouwens, Dokkum. Ja, dat vind ik echt. Maar gelukkig ik een rapper. Ik kon het jongen, de studio's totaal, hoe heet het eerste, noem het dus? On the Low. En de tweede? De Tijd. Live in Ordewin, Big Beef Sauce. Dit is 0519 Dokkum represent. Big Beef Sauce. Het enige wat telt is voor eens en altijd liefde. Moeilijk zijn de dingen waar we nu toch echt gaan bietsen. Grappie, ga nu dan toch fietsen en niet om die liefde bietsen. Eeuwe. Want de pijn in mijn hart die zal altijd onderloos zijn. Maar het zal niet schoon zijn, want het zou niet zo zijn. Maar het is hoe het zal gaan. Grappie, vlieg nu in die baan. Kom er nu toch achteraan. Altijd met de karavaan, zal altijd blijven hopen dat het nu voor altijd beter wordt. Nee, nu niet meer run tekort, zegt ze dat het beter wordt. Mijn homies schenken liefde, wil ze bedanken voor dat. Nu pak ik mijn eerste show en heb veel lof voor dat. Wanneer je denkt dat je alleen gaat, moet je weten dat we meegaan. Al is het in gedachten, zal er altijd voor je zijn. Want net als een ander voelen we je pijn. Want ik heb liefde voor mijn squad, voor mijn homies en mijn douches. Nee, kerel, I love this, so let's go and let's do this. Het enige wat telt is voor eens en altijd liefde. Moeilijk zijn de dingen waar we nu toch echt gaan bietsen. Grappie, ga nu dan toch fietsen en niet om die liefde bietsen. Eeuwe. Dat was On The Low, maar nu is het niet meer On The Low, want we zijn op Noorderveen. Let's get it. En nu gooien we die oldschool vibes erin. Beetje booming. Yes. Yes, het is old school weer, want ik ondervind de leer. Shits die blijft de master van mijn hart, die doet nu zeer. Ik kan zeggen dat het altijd awesome was en die shit. Maar je weet dat ik dan lieg en dat is niet wat je mist. Want dan kijk je in de mist naar een nep rap gedicht. Die shit die is niet master, want je weet wat je dan mist. Want ik vlieg nu naar boven, merk ik door die dialogen. Anderen dan mij, die hebben het niet zo voor ogen. Denk je dat ik zeker ben, vertel je dat het niet zo is. Alle mensen die doen dat niet voor niks. Alle mensen die ontkennen hebben het nu mis, want ik weet dat ik de flow heb en dan murder op de beat, man. Voel me nu zo hard, lijkt nu net op Murda Turk, man. Fuck it all, grap, want hier heb je een augurk, man. Als ik jou vertellen zou wat ik hier nu moet doen, dan neem ik nu een step back en geef mijn dochter een zoen. Denk dat ik de tijd niet heb over deze jaren, want later is het later en de tijd vliegt in getalen. Denk na over de essentie en de teken van het leven. Velen willen spacen om het echte te ontracen. Waarom ik dit doe is omdat ik het nu vind. Omdat ik hier nu gek spit, noem me nu Rapid. Hey, dat is een hater, voor hem een mooie boodschap. Niemand de fok mag jou, dus ga nu weg, klootzak. Sorry voor het schelden, normaal is het niet als dat. Maar ik ga niet goed over homies die hier nu plakt. Normaal zou zoiets zijn als hetgene wat veel voorkomt. Geef me nu de jaren, ben degene die van voorkomt. Zonder passie kom je nergens in de fucking wereld, man. Mensen die proberen shit en die gaan het tonderen, man. Weet niet wat ik kan, wat ik kon of ga bereiken, man. Weet alleen dat ik nu sta bovenop een spijker, man. Denk nu om mezelf en denk niet over ander. Ik drop zoveel zesties dat ik zie dat ik verander. Heb de views niet nodig om beroemd te worden, man. Ik heb de woorden en de flows die ik dan masterlijk kan. Blijf je lachen om mijn shit, dan weet je dat je niet kan pennen. Kun je dit niet bijhouden, begin dan met pen. Want ik represent de stad, ben daar geboren en getogen. Vond mijn eerste baantje en de liefde die vloog over. Respect moet je verdienen en daar moet je niet om vragen. Mensen zie ik werken en belonen die fanaten. Misschien ben ik geen gangster, maar de enige die real blijft. Hier wat mee te geven zonder energie, man. Ken je boze mensen, zeg ze tel dan nu tot drie, man. Want de big die staat op steeds en de beef die is nu thuis, man. Het voelt veilig en vertrouwd, de beat die voelt als thuis, man. Weet dat ik het kan, je moet het alleen van me horen. Ik heb hard gewerkt en kreeg veel dingen om mijn oren. Altijd als je vragen hebt, dan mag je me nu storen. Sorry paps en sorry mams voor alles wat ik heb gedaan. Keuzes zijn zo moeilijk, maar ik koos nooit voor de faam. Kies altijd voor de stad, voor mijn homies en familie. Soms moet ik mijn mind legen, dan doe ik een wheelie. Let's get it, Big Beef. Big Beef Old School. Bij Noorderveen Live vandaag op deze mooie vrijdag. Dit was Big Beef. Dank jullie wel. Big Beef Sauce. Het
enige wat telt is voor eens en altijd liefde. Moeilijk zijn de dingen waar we nu toch echt gaan bietsen. Grappie, ga nu dan toch fietsen en niet om die liefde bietsen. Kijk eens aan, het had even vertraging, maar het komt helemaal goed. Want de pijn in mijn hart, die zal altijd onderloos zijn. Maar het zal niet schoon zijn, want het zou niet zo zijn. Maar het is hoe het zal gaan, grappie vliegt nu in die baan. Kom er nu toch achteraan. Altijd met de caravan, zal altijd blijven. Kijk hopen dat het nu voor altijd beter wordt. Neem nu niet mijn run tekort, zeg ze dat het beter wordt. Mijn homies schenken liefde, wil ze bedanken voor dat. Nu pak ik mijn eerste show en heb veel love voor dat. Wanneer je denkt dat je alleen gaat, moet je weten dat we meegaan. Al is het in gedachten, zal er altijd voor je zijn. Want ja, net als een ander voelen we je pijn. Maar ik heb liefde voor mijn squad, voor mijn homies en mijn douches. Weet je wat de loop is, so let's go. Dank je, dank je, dank je. Ja, ja. Doe de muziek even van jongens. Yeah! Dit is een beetje heiligskennis, maar wij gaan nog een muziekact en nu is hij 12 nummers al krijgen. Dus we zien nog van, oh, komt er nog meer? En toen hadden we het bandje erin. De gang staat fantastisch op in. Maar wij matten even verder. Dat snap ik heel goed. Maar ik vond het fantastisch. Dat vind ik echt. En normaal gesproken liet ik meestal nog wel trok in, maar dan komen we in tijdnood voor de oren artiesten en dat vind ik net eerlijk. Ik begreep het helemaal niet. Dus vandaar deze brute onderbreking, mijn excuus daarvoor. Ja, helemaal niks. Hij die 12 nummers Big Beef Sauce. Zullen wij een deal meiden tot de volgende keer? Tot de volgende keer. Applaus! Want we gaan aan naar de garage, maar we gaan nog een columnist en die wil graag het woord aan. Volkert, vandaag. Nou, dankjewel. Als je mooi in praten, of je maakt er mooi in praten, en je bent er dan wat trots de onderwerpen heen, dan maken wij vaak, om het gesprek wat op gang te horen, een praatje over het waar. En de laatste weken valt er ook best wel over het waar te praten. Gelukkig bij Noorderwien binnen de gespreksonderwerpen nooit op. Maar toch vind ik het heeg tijd om het nou even over het water te hebben. En ja, Noorderwien is uiteindelijk ook een windstreming vanuit het Poolgebied, dus dat kan best. Zat ik al zei, het waar had u de laatste weken wel aardig in de besnijing. Want wij hebben dan 2 dagen mooi waar en dan jongens komen de buien. En ik vind het wel geweldig hoe tonger en rein buien aan u vastgesteld worden. Maas komt van Bijtalen, checkt wilst een stikje balen op eerst even het nijs en het waarberucht. En dan in één keer leest, nu nog mooi weer, maar later in de middag kans op felle onweersbuien. Nou ja, dan ging je lekker aan het werk en rond de middag juist op Facebook, raap je poncho's bij elkaar, vanmiddag noodweer verwacht. Dan juist dan maar even op de buienradar. En inderdaad, dan zie je die hele rede, angstaanjagende streep uit langen heen. En dan ga je het berekken in wanneer de rijnbuien komen, zodat ze tot droog thuiskomst. Roen heel waar de middag, koffietijd, binnen er op nice websites en Facebook berichten, KNMI geeft code oranje. Nou, en dan wordt het een serieuze boel. Even letter op de NOS, live op Facebook. En dan mag je vragen stellen aan de waarman over hoe om te gaan met het komende needwaar. Want het bleek dat de buien zich ontwikkelen en in kracht aannemen. Een soort van supercells waarin valwind en hudde windstieten ontstaan kunnen. Dus het jongen ziet dat slag steeds maar oor en maken steeds de tuin stwarmkleer. De terrasbank met charbon vast. Kessers op een bult in het hak gooien, de blompotten onder het dak, de washut van de linnen helje, projectiel die het voortwaaien kunnen opbergen, libbest mooi elk bladje en gij spriet mooi, want jij ze om vetten razen. Binnen de stekkers uit het stopcontact helje een bak chips pakken, plofst op de bankdel, helemaal niet waar kleer. Het skip met zure appels komt eronder, het dreigt tot de neten, het begint te drippen, de wind stekt op en 5 minuten later schijnt de zinnen weer. En blikt het een storm in een glas water te wijzen. En baalst als een stekker al dat werk verneert en het denkt de NOS en al die nijsberuchten die hem hier weer mooi te pakken. Daarom ben ik er klaar, maar die koor is giel, oranje en reed. Ik check geen waarberuchten meer, maar ik liep me gewoon door het waar verrassen. Reinig ondersector weet, of om Singleton tonger bij mij, als waar ik van de dik al, dat is altijd nog beter dan blied maken worden met een derde mosk. Nou, van ook een al hoe het waar praat, Noorderwien waait in ieder geval nog een kwartier terug. Yay! Volkert! Ik doe aan de garage in. Dames, heel snel, wat wil je hem nog kwijt? Heel kwart. Wat wil ik nog kwijt? Kom, 21 juni, jongensuitelactie, het hele eerste suitelactie, worstsuitelie met die vereniging. Bel je me Ferdinand de Jong of mijn boeken van Friesland, 25% in vandaag, genoeg reclame. En jong is verworden.
En Joni Veenwaarden is het. Top. Goed zo. Het waren niet meer horen, ze komen erom. Dankjewel. Hey, dankjewel. Hoi, kom. Herman, cameraman, kom maar. Dames en heren van de Radio Show, met net maar ik ga nu de gong terugheren. Want ik kan het alvast een beetje introduceren. Sake Hielkemar, die kennen we van mooie Liewater Veskes. Die is ontdwaande met een project met Rudy Stuwe. En dat is een prachtige kunstenaar. Onder de titel Kompanen is hij erg voor de spontaan. En de beide heren zijn intussen bij u hier in de garage. Het ziet er nou fantastisch uit. Sake, ja. Dit is al een periode, dit project. Nou, ik denk een hier nou, zo'n ja, beetje. Ja. Hoe heb je hem ook getroffen? Bij een project van het werken met ouderen, de Grieze Lok in Snits. Okay. Ja. Toen dacht je, muziek, soundscapes van die kant en het werk van Rudy, dat past bij elkaar. Ja, ja. En een keer een andere manier van muziek maken. Net altijd braaf, veske, maar gewoon, ja, gewoon speel je vanuit het kleer, zo, hop. Rudy is de man, die zit met storen. De garage, de omroep, Noordwien is volledig van hem. Dames en heren, Sake Hielkemar, Rudy Stuwe, live in Noordwien.
zijde. Het doel buiten het zicht. Toch moet het verder, zonder te weten, zonder ruimte om te kunnen zijn. Angsten voor leven en dood, bestaat vol verleiding.